Kerst toen een bakje koffie meenemen? Dat weet ik niet. Dan mag je wel bloemen met een bakje koffie. Nou jongens, we zijn aan het live, hè? Hey. We willen al de jaren wat goed stinken in de stream. Dus dat is mooi ervan. Hallo? Dit is tegenlicht, hè? Dit is tegenlicht. Nou mensen, hartstikke leuk dat je mee weer jongen naar deze livestream van de Frieske Vlogger. Joert, vanuit Drachten. We beginnen even binnen hier in de James Brewery waar we nou binnen. Weer in dus daar even door Drachten heen. Eén ding is eigenlijk min of meer wist. Nou ja, ik ken de toekomst zien net echt, denk ik. Maar om een uur of jouwen, dan ben we bij Café Marktzicht hier in Drachten. Dus mocht je nog deel komen om een drankje te drinken of zo, daar ben we uiteindelijk. Dus dan kan je eventueel daar dus zien. Dus dat is mooi. Zo de zin is geloerd. Zo de Jan is geloerd. Geloerd van Bram die luistert geloerd even op. Bram die zit hier achter de camera. Die had je en ik een assistent. Hij weer ook nog Max die erin hier mij hier in Drachten. Dus die ben er ook bij. Wat zei je toen? Zie je lekker met mijn bakje koffie? Ja, hier is nog mijn bakje koffie. Nou, hartstikke mooi dat dat even zei. Ik zie ook al een reactie van Veenstra Fotografie. Die zei, ik ga straks wel koffie voor die. Wie haal wordt koffie aan. Maar een bakje koffie slaan we natuurlijk net aan natuurlijk. Hè? Dus, of wat oors, wat zal het zeggen. Hè? Ik ga een heel mooi iPad had je nou bij me, dus daar kan ik heel goed alle reacties op zien. Ik zal beziekje een groot tal van de reacties voor te lezen. Ik kan ze natuurlijk net alle voorlezen, voor zelfs dat ze hem wel begrijpen. Ik zou graag even langskomen, maar net even uit de richtingzijde van Piro. Net voor mij ben die wat meer in het zuiden namelijk. En ik zeg dat er rond werk is. Dus dat zal alweer, dat ben geen geweldige ding om deel te komen in de stream. Maar laten we gaan verder zien in James Brewery. Want dit namelijk zo. In James Brewery, daar werkt ik begin al bijna mijn heur te praten. James Brewery, daar werkt een bekende van Uurs en Uurs bedrijf, mag ik eigenlijk zeggen, want hij brouwt bier en wie maakt je vaak etiketten voor hem die te ontwerpen. Dus we zullen even zien, Wilmer, of we hier een beetje zijn brouwerij kennen hier in Drachten. In dit prachtige pand trouwens van James Brewery. Het was echt een heel mooi, ik weet niet jij er was hier, hè? Het was echt een heel mooi, iets wat donker denk ik trouwens wel, maar donker pand. Maar ik zie Wilmer, die zit hier al. Wat is toen aan, Wilmer? Wilmer is nog niet. Hij is nog niet hoor. Nee. Het is wel mijn lunch. Hey, maar we zijn even bezig met food pairing. Food pairing? Ja, dus... Bluetooth pairing ken ik wel. Ja, nou dat lijkt er een beetje op. Maar dan vloeibare en mijn vaste bestanddeel. Nee, maar we hadden weer de nijpaan wat we weer brouwen. En we zitten altijd even te zien van wat past er qua eten bij. En dus onze kok die bedenkt dan echt leuke combinaties. Ja, doe best Wilmer en doe brouwers die de bier. Dus dit bier had toebrouwd. En de kok die had vervolgens er een gerecht bij bezocht te maken. Ja, klopt. En dus ik brouwde boven de bieren. En we hadden nu een stukje steak tartaar bier nijpa. Dus we zijn even aan het proberen of dat goed bij ons wel past. Ja, dus, en we doen eigenlijk 1 keer in het kwartaal door een Brewmasters dinner. Dus dan nodigen we meestal uit en dan geven we die combinaties brouwen. Ik vind vuurbrand direct al maar zin. Zo stek je de boel in de fik, maar dat is meer de keuken natuurlijk. Ja, de binnen... En was dit steak tartaar? Ja, oh, steak bliks, tartaar. Dus, mooi opmakken. Ja. En we hadden weer een nijpa, gewoon lekker tropisch fruit. Nijpa? Nijpa, New England James Pale Ale. Wauw, een hele molle vol. Ja, klopt. Dit hebben wel iets glasjes, maar meestal houden we wat meer. Maar het is nog maar midjes natuurlijk. Ja, dan ben je stem wel rustig om, zeg maar. Ja, zeker. En hierboven, ik zei wel, je had de brouwerij. Hè? Kennen we daar maar die maar in of maar we... Nee, ik ken wel even. Ik zie Rutti 058, die had een heel mooi chat hier van €12. Dus die maar we even natuurlijk even een shout-out aan. Hè? Die zei nou gas geven. Oké, nou dan gaan we even naar boven. Ja, we hebben gas boven. Ja. Dan moeten we die kant op. Dus we zijn naar boven daar. Dus die had wat negatieve reacties. Drachten, saai voor Renzendorp, zei hij. Dat valt op wat uit. Dus er werken hier heel veel mensen in Drachten, dacht ik, die in Drachten wijn die werken. Want de Philips zit hier, denk ik. Mijn paken werken daar vroeger. Die werden in Twiesel, dat soort zeggen. Dat is een voor Renzendorp, wat dan uit Drachten gaat. Nou, het is wel een heel stijl trapje. Dus misschien wel het stijlste trapje van Nederland. Dus daar moeten we even omhoog. Dus hou die goed vast. Het is voor u misschien net zo moeilijk geweest, maar in mijn camera zit misschien wat regen in. Lukt dat, Bram? Dan weer door het bed, jongen, we er ook keukel in een short. Ja. Ik wil alleen net dat we er even voor verzekeren binnen. Nou, dit is dus doe voorzichtig. Of een opstapje. Dus daar mag je mee voorzichtig wezen. Zo, even jet. Wow. Ik moet hem even vast zetten, want ik moet dit even vast zetten. Want anders dan mijn scherm telkens. Ja, zo. Ja. Dus je bent in die domein? Ja, dit ben we sinds maar in het bierwalhalla van Drachten.
En ja, dit gebeurt het qua brouwen, bierbrouwen. Dus links en rechts kist het voor zien. We staan bij de brouwinstallatie. En dan brouw ik dan 250 liter per keer. En dus je gewoon in het restaurant, zeg maar. Ja. Dus dat is in Bistro. Ja, Bistro, James Bistro en Bar. Dus daarboven gebeurt het qua bier, zeg maar. Hoeveel bier brouwt je dan? Een stuk of 4 bieren. Dus we hebben 2 bieren, of eigenlijk strijdbieren op tap. En voor de rest al je specials. Dus soms een bokbier, soms een frambozen, nijpa, neem maar op. Ja. Dus dit is bijvoorbeeld gin. Er zit nou krek wat in. Er zit de James Witblond in. Dat is nummer 39, is een gin. Dus dat is wel grappig. Ik ga nu al 39 keer brouwd sinds 3 hier op deze installatie. Dat noteert gewoon heel tijd? Ja, dat moet je goed bijhouden. Ook voor de douane en de NVWA, zulke soort zaken. Alles maar netjes. Wel een mooie ouderwetse manier. Ik moet mijn stift erop zetten. Ja, zeker. Dat gaat goed. En dan had ze trapjes jongen natuurlijk. Dus in principe komt er net in boven. Want er ben ik wel meesten van de horeca die er waren naar boven te komen. Omdat de stijl is. Wat zijn stijl trapjes? Ja, klopt. Ja. Leus doet het? Ja, ik weet niet. Ja, we hebben wel benauwd online zo denken. Maar goed. Ja. Maar goed, dit is dus de brouwerij Kistje. Het is een heel efficiënte ruimte. Dus de brouwinstallatie, de gistank. Hoe eigenlijk maar een paar meter erin. En dan gaat het ook goed. Inderdaad, maar u zei het ook al, hier een extra uitsparing maken of zo. Maar Ja. Ken je hinnen trouwens? Ja, doe maar. Ja. Dus ik ga er maar even heen. Ik denk om het opstappen. En er zijn al even wat verborgen valluikjes, maar dat mag goed komen. En daarboven, daar komt boven het restaurant. Dus daar komt glasplaat. Dus ja, Randy komt maar eens even heen. Ja, zo is het. Super gaaf om dit op zolder te hebben, zei het van Piero. Nou, dat snap ik wel. Ja, maar het is op mancave inderdaad. Ja, klopt. Dat is echt een stukje bijattersgeword voor volwassenen, hè? Ja, inderdaad. Ja. Kijk eens aan hen erin, ja. Zonder de stroffen. Ja, dat is meer voor de camera meestal. Kijk, ik moest neer, hè. Hoe beetje glad? Hoe zwier je best? 100, nee, geen 100, geen 100, nee. Het is in een jongen ergens. Oh, dat mag krijg goed komen. Nou, dit is juist het vader gistank. Dus deze hij correct speelt. Dus gistank, dit was dan bier of kleer is, maar altijd. Hey, dat is wel hal trouwens. Hallo, hey. Ja, als ik keer mag ik dat niet spuien natuurlijk. Nee, inderdaad. Als ik op de brouwmachine bezig ben geweest, en dan ongeveer naar 6 uur, dan gaat het erin en dan maar 3 weken vergisten. En daarna is het bier. Goed zo. En hier is in tanks of zo. Datum 1812, type WB, nummer 36. Wat is dat dan? Nou, daar zitten de bieren in die kleer binnen. Dus dan rechts just de witblond, WB, links de GW, dus de Goldweizen. Dus het komt weer vers op de tap. Dus just weer die RVS-leiding. Dus als het bier kleer is, dan druk ik het Trodissa-leiding naar die taptanks. Nou ja, zo ook zo wel. Ja, grappig jongen. Even een slokje proeven, even vragen, zei Daan van Alsten. Inderdaad, ja, hartstikke een slokje in. Jawel. Ik kan even een vers slokje te gistank doen. Dat is uberlekker. Ja. Uberlekker. Ik ben benieuwd, jongen. Dit zet de verwachtingen. Ik kreeg wel verwachtingen van. Ja, klopt. Dat blijft een beetje linig, hè? Ja, dan blijft het linig bij inderdaad. Je kan net een volle drinken en dan vervolgens je er nog in gaan. Want dan gaat het helemaal mis, denk ik. Klopt. Dan moet je wel een beetje nuchter brouwen, zeg maar. Ja, wat we even dwang in, hè? Oh, ja. Zie je wat we even dwang in? Ik zit er even, pak even een glasje. En dan... ik trouwens gauw tussen Troy, ik vier het bij het season, maar zet je hem sjoggen bij de microfoon, hebben we nog een hele mooie Friese vlogger dingen omheen zitten. Die hebben we namelijk gekregen van Martijn Pol. Die had het opgestuurd. Oh, dat is netjes. Dat ziet er goed uit. Ja, dan weet de meesten gelijk dat het van een Friese vlogger is. Hè? Toen had ik net vrede van waar dit is voor. Nee, maar zo best herkenbaar, hè? Ik koest lekker moedst van, maar dit is eigenlijk vol leuker. Ja, zo'n plopkap. Ja, je kent. Ja. Eduard, ga naar buiten, zei hij. Nou, dan moeten we gauw het brouwen, want we gaan nog naar buiten, zei hij. Oh, bliksem, komt je gewoon uit dat ding bij. Ja, zeker. Dus we gaan er even, we tappen er even wat uit. Oh, wat zeven. Ik zei van, je krijgt een lekker slokje. Maar ik had juist er wat fusten afvult. Nee, het wordt hem toch net. Want hij zit nou onder dat kraantje, wist je wel? Oh, maar er zit nog wat in. Ja, er zit nog wel wat in. Maar we die grut in moeten zetten. Ja, klopt, maar dan wordt alles gewierd. Want hij zit onder druk. Dus ja, klopt. Ik dacht, hij zit misschien nog correct bij de spiegel, wist je wel? Maar correct net. Dus dan haast die even te goeden. Of we moeten beneden even nu de tap in je pakken. Nou. Maar ik ben als brouwer regelmatig, doe ik even dit, het kraantje, even proeven. En dat nemen ze dan productcontrole. Hè? Hoe regelmatig? Ja, dat ik misschien net beter net zitten, maar toch wel zeer regelmatig. Ja, heel proeven, ik snap het, ja. Nou, best, dan geef je... ja, spittig, maar goed, dan kom ik een keer weer om.
Ja, Heb ik de reden om waarom te komen? ja, daarom jongen. Dan beneden onder de bar. Hartstikke goed, toch? Ja, kan ik wel hebben. Nou, dan ga ik even verder Drachten in. Hè? Want Drachten had heel veel te bieden. En die signings krijgt dus van een saai Forensendorp. Maar dat loopt net helemaal. Dus, nog maar weer eens. Ik ben beneden hoe dit... ja, dat is voor. Ik doe het even voor. Samas naar beneden. En gewoon San naar beneden. Dus goed vers houden. En dan meestal komt het goed. Als het zat dorst. Is dit wat misgang? Ja, het is echt wel eens misgegaan dat een van de koks op zijn kont naar beneden stuiterde. Maar wat die kakje rek? Ja, klopt. Maar ja, die had ik zin in een slokje. Hè? Dan wist hoe het gaat. Hij gauw naar nou, ik zat muziekje om hier naar beneden te komen. Ja. Begin sa. En dan geven we sa. Ja, dat lukt niet hoor, toch? Jongen, ik ben dan geen 60. En dan ook 60 wie je het nog wel kent, denk ik. Even zien, het stijlste trapje van Nederland, zei er. Lekker soepen en dan een boetenkeukelje, zei hij. Ja, daar komt het vol op het L, ja. En dus, oh ja, jij bent bij de tap natuurlijk. Ja, wist zeker dat ze een keer een slokje had worst? Ja, we kunnen een slokje pro, ja, een slokje wel. Ik weet wel even, maar we even naar de tap. Maar we naar het... huh? Dit is een beetje, lijkt op een verborgen ruimte, maar dit is na het eten, dan kun je heel lekker even wat bier drinken. Dus dat is dit. Oké, ja, ja, nou, het is hier... Het is even wel donker, hè? Het is even wel een beetje donker. Het is hartstikke donker hier. Het is echt... Jeetje, wat is dit, jongen? Dit is een soort van illegale kroeg, zeg maar, ik gediend echt. Prachtig. Eerst gebakken hier aan de tafel, denk ik, zit iedereen hier te smoken en dat was. Nou, ik tap hem nog even in. Dan krijg je even een slokje New England James Pale Ale, Shirazon. En die zit boordevol tropisch fruit. Citra, mozaïek, dat binnen hoppen, die komen uit Amerika. En dit is wel echt een hele hippe bierstijltje burg. Dus, De Nijpa. Ik sta in testen, joh. Oeh, wat een lucht inderdaad. Ja, er zit een... dit is een heel smoek plakje dit, ja. Ik sta bij Restaria Drachten, Eduard, zei hij. Restaria Drachten, dat. Oh, lekker ja. Lekker fruitig. Veel fruit. Dit bier, maar krijg ik er zit gewoon een sinaasappel op te drinken. Ja. Maar een beetje bier smaken bier. Ja. Lekker ja. Dus dit had je dus brouwd. Ja, dat had ik weer brouwd. Dus er zit al je verse hoppen in. En ja, dat is, dit is superleuk. Dit is echt de bierstijl van Sint-Wurg. Nou, ik neem een slokje. Hoeveel zit hierin? Ongeveer 6%. Rook maar even, Max. Ja, dat roept, Die smakenpil ben nog jong. ja, dat roept wel lekker. Verdikke me. Lekker, heerlijk. Nou wil ik proeven. Oh, nou Bram ik pro. Nou, dan pro je hem nog even. Dan geef je zo wel even... dan geef je zo een boete, denk ik, hè? Tegen tank, hè? Ja, graag dingen. Leuk. Dus ik zou zitten, neem even een frisse neus in drachten. En shit maar wat er op die paard komt. Ben benieuwd. Ja, ik ben echt heel benieuwd ja, wat er in Drachten dus op paard komt. Bram vindt hem ook lekker. Bram vindt hem echt lekker. Nou, dat is dat ik weer goed. Dus dan kunnen we met vol goede moed kunnen we hier aan naar Boeten. Dan stappen we aan het Drachten hier. Hey. Als hem opdrinken. Het liedje was, is dit donker? Maar het doet wel, Max. Yes. Hartje voor de sfeer, nou. Ja, hartje voor de sfeer even. Ja, doe maar. Nou, het is net echt bier om te aten dit. Hè? Maar dat ben je jongeren, hè? Dan krijg je dat. Ja, klopt. Daar mag ik een beetje respect voor hebben natuurlijk. Dat die wat oren drinkcultuur erop na. Ja, dat is weer, joh. Het maakt uiteindelijk ook op, hè. Dus ik vind het echt wel prima. Op zich voor de bierbrouwer is het best natuurlijk. Het meeste moet zo snel mogelijk opdrinken en weer naar je helje. Dan kan ik weer naar je brouwen. En dat is het leukste wat er is. Dus ja. Nou, tegen dank. Die inderdaad later roepen trouwens naar het vuur inderdaad. Lekker hè? Ja, de voorbereiding. Dus om 4 uur gaat het typen. Dus dan, dan gaan we los. Ja, nou, zoals ik al zei, om 4 uur. Jelmar die zei, proost man. Nou, bij ze nog. Zo we gaan aan het verder. En we gaan om 11 uur. Dan ben we in ieder geval in café Marktzicht. Dan ben we in een oorcafé. En we gaan in tot drachten. En daar in tegen tank, Wilmer. Succes. Dan zullen we even een jas alvast doen, hoor. Want het is een beetje koud hier natuurlijk, hè? Ja, jongen, in huis. Oh ja. Even zien. Proost, man. Proost, proost, proost. Heimreacties, laat het weten. Dan lees ik ze voor. Stuur een mooie superchat. Ik ben onder de hazen, door de jes naar in de microfoon, denk ik. Het bier is echt lekker.
Daar had je in je zin om bier gekregen, Erik wel. Eén slok gewoon, hij had de zin om meer. Stak je dat helemaal bier. Zo, hè. Nou, kunnen we verder even zien. Zien we daar? Ja, mooi. Ik ben een biertje drinken uit moffen. Nee. Ik ben nog net live op TikTok. We zijn net live op TikTok, dus hoe je net het moffen te drinken, dat scheelt. We zijn nu in James Brewery. Waar is dit? Dit is nou in Drachten. Mag ik moffen noemen, ha? Jongens, ik moet eerst... Hoi Marco. Moffen noemen. Om de Kjelte verjagen. Was dat een kerst heeft voor mij? Dan stond die iPad gewoon bij. Dan kan ik allemaal door die reacties even zien. Dan was toen gewoon de iPad bij. Was dat doen? Want ik heb bij deze moffen net eigenlijk net te doen. Ja, ik weet niet of het kwam, maar er was een goed bij doen, net vallen letten. Ja, dan is ook gewoon de reactie. Dan kijk ik altijd een zien bij die, ja? Dan kijk ik de reacties mooi zien. Dat Marco Oppenhuizen heel lang hooi zit. Ik zal de Marco Oppenhuizen reactie even voorlezen. Hoi. Zo. Dan gaan we zien in Drachten, mensen. We gaan Drachten en onveilig maken. Nou, dat hoeven we zelf niet met te doen, want dat wordt je vaak een altijd horen niet op elkaar. En dat scheelt. Die wacht op die Bram, ja? Zo. Jo. Dan stappen we in de boeten. Vanuit James Brewery staat de kaarten op. De kaarten. Zie je? Jeetje, wat een lucht in één keer. Dan komt staan in één keer uit dat donkere hol daar, de James Bar. Daarachter die. Stappen we staan in de boeten in de kaarten op, gewoon. Ik moet eerlijk zeggen. Hey, bist ook een skaatsfan? En K-afstanden binnen ze. Meestal kan je zeggen, ik ben net een Rederit fan. Nee, het is net oors. Want dan zie ik het misschien wel op de Ortiedstip plant, hè? Ja, nee, Rederiten, dat is net echt per se mijn grootste hobby, nee. Vroeger had ik wel een jongen, hè, in de tijden van Johan Olaf Kos, Falco Sandstra, Sigel of zo heette die man. Had ik het wel eens jongen, maar op een gegeven moment ben ik er toch maar stop met het Rederiten zetten. Dus we kunnen gewoon te drachten erin, meestal. We gaan groentjes erin, ja. Zie je, heel een dikke bon, hè, James Barrière. Die had even een paar Long Island Ice, die gewoon strawberry mojito en een pornstar martini. We zien, huppakee. Mooi instruier. Ze zijn hier op de kaden. Hier zit een mooie pizzeria hier. Het is toch een beetje het uitgaanscentrum hè, van Drachten dit. Tenminste, jongens gaan hier altijd los. Hè. Dat kun je altijd wel van die berichten. Hè, dat de Westlanderijen weer op kaden. Dat idee kreeg ik altijd een beetje bij, maar ik ben zelf ook nooit best. Wat is het dan doen? Ja, ik let op dat scherm zien. Ja, hoe is dat heel continu te zeggen? Want ik denk van de dit wordt. Tegen dank trouwens voor die mooie superchat. Wat wie dat? Dat wie Rutti. Rutti 058, hè? Rutti 058, een heel mooi donatiedingen. Dus nou, goeie. Maar ik moet er wel even in komen, hè? Want misschien is mensen aan het vregen. Goeiedag, maak je ook vregen, meneer? Nou, dat hangt er vanaf wat. Ben je een dragster? Nee, Oh, wat ben jij dan? ik ben een wilpster. Een wielpster? Laat krek niet grens slaan, ja. Krek door de grens. Je praat Fries. Ja, maar ik ben voluit Fries. Ik ben een Algra, dus een Friese achternaam. Wat brengt u hier in Drachten dan? Nou ja, de wilp drachten, op de winkeling ging ik al in de drachten. Dat doen we wel jaren. Dus ja, ik ben een beetje Fries georiënteerd. Dus ja, ik ben voluit Fries. En wat was nou het mooiste wat Drachten hier de bieren had? Ach ja, wat is het mooiste van drachten? De bieren had eigenlijk alles wel. Ja, je kunt zo makkelijk winkelen, je kunt immer lekker te eten. Dus ja, dat is op zich wel gezellig. Wat is nou jouw favoriete plek om hier te eten? De Graancirkel komen we om protten, ja. Waar zit die? Die zit in het centrum, vlak bij de Mediamarkt, hè? Het is in de Mediamarkt. Ik kom net zo vaak in Drachten. Nee, ik ben het meeste toch eigenlijk in Ljout. Ik ken die dragen, oké. Ja, Ljout, ja, kom ik bollen, maar dit is toch wat kijk neemt het verder voort. Dus ja, ben ik meestal naar dragen, ja. Oh. Dus Snap ik. Nou, best nog. ja. Succes joh in Drachten dan. Je hebt nog een fijne uitstuur, zou ik maar zeggen. Ja, nee, tuurlijk. Ja. Hier dan. Op mijn YouTube kanaal, de Frieske Vlogger. Ook in de Friese vlaggen, oké. Ja, ik ga deze krek krijgen van die dus ik heb nog zien wat goed is. Zullen we het even in de gaten houden, ja. Ja, zie ik het maar op. Ik kijk wel een kaartje trouwens, dat je het echt nog handballen in zien. Ja, ik zal even zien. Ik ga ze hier bij me ergens. Gaan ze hier in deze moesten, denk ik. Even zien. Ja. Nou, Zo? bedankt, hè. Nou, fijne dag nog. Ja, hetzelfde joh, hè? Ontzettend. Hoi. Verder zijn hier een prachtige Drachten. Gaan we nog een mooie reactie binnenkrijgen? Ik wil het eerst even lezen. Hè. Wat vind je dan een mooie sport? Nou, ik vind Formule 1 vind ik wel leuk. Ik zie ook wel naar voetbal trouwens af en toe. Aanrader in Drachten is een kapsalon speciaal bij Sjaam. De beste in de regio.
Lekker eten kan je zeker in Drachten. Het is een heerlijk all-you-can-eat Omnia. Kijk ik mooi bij Museum Drachten Friese plakplaatjes scoren. Jongen, dan kun je van alles in Drachten, joh. Ongelooflijk zo is. Ik moet eerst mijn mond erom krijgen. Ja. Dan gaan we even verder. We zijn verder hier door de kaan hier. Ben, de e-bike shop. Dat weet ik nog. Misschien wat ding te huren. We kunnen nog een pandje huren hier willen. Dat is goed om te weten, hè? Dagver. Oh, mijn stem begint erover te slaan. Goeiedag meneer, mag ik je wat vregen? Oh, die wil heel erg resoluut. Maar... Dagverse maaltijden hier. Bij de Alphenaar. Wat is het? De Alphenaar is de groentespecialist. Frieske turfrekken wast. 1 plus 1 gratis. Dit is een soort van groenteboer, joh. Die man gaat wel heel snel, deze man, hè? Goeiedag meneer, mag ik je wat vregen? Ja, krijg even, want ik ben onderwijs. Ja, je had er gewoon in. Je had haast? Nou, haast, weet ik niet. Ik ben even voor het schaatsen. Ik hier zin in een bierke en een bitterbaltje. Ja, lekker bitterbaltje. Ja, want ik heb begrepen het reed er in het begin dadelijk. Ja, wat? Daar begin aan. Ja, dat is spannend. Nou ja, het is jammer dat Jutta net mij doet. Oh, we hebben het in mij dan? Ja, weet ik niet. Ze had er wel van omlutst. Oh, dat kun je er wel in lutsen. Ja, dat. Hey, man, bedankt. Ik kom ook op de televisie. Nou, op internet. Nou, mij ook wel. Ik geef hem verder. Nou, succes met NK schaatsen, hè? En lekker in drinken. En je maakt een hele fijne dag. Tegen dank, hè? Ontzettend. Hoi. Iske vlogger. Ja, zie je het maar op, dan vind je het wel. Ja, wat? Dat ging er aan. Ja, nou. Fijne dag, joh. Ja, hetzelfde, hè? Hoi. Hoi. Zeg, ik weer NK, ik wist wel het reed erin weer, joh. Verdorie, ik ga nou ik moet concurreren met het NK reed erin, joh. Ongelooflijk, zeg. Gaan we nog een reactie binnen creëren? Nee. Nee? Oké. Hallo mevrouw, maak je wat vregen? Jazeker. Ja. Waar ben je onderwijsentaak vregen mij? Sorry, maar ik spreek geen Fries of weinig Fries. U komt niet uit Drachten? Ik woon hier wel, maar ik verstond even niet wat je zei zo snel. Want waar komt u van origine dan vandaan? Want u bent volgens mij geen Fries, maar... Nee, van origine uit Zuid-Holland, ja. Den Haag, ja. Hoe bevalt het hier in Drachten? Oh, ik woon hier al 22 jaar, dus heel goed. Ja, Ja? ja zeker. Absoluut. En wat was voor u de reden dan om hier naar Drachten toe te komen? Werk en destijds liefde. Ja. Ja, die dingen gebeuren. Ja. Ja, het was het wel waard om vanuit Zuid-Holland hier naartoe te komen? Nou, ik woonde al in Drenthe toen, dus... U was al wat meer naar het noorden. naar het noorden gekomen, dat klopt. Ja, ja. Wat zijn jullie aan het... Ja, we hebben een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. En we maken een live-uitzending. Wat leuk. Nou, hartstikke leuk. Vanuit Drachten dus. Ja, vanuit Drachten. Nou, heel leuk. Succes zou ik Heb zeggen. je nog een tip misschien hier in Drachten? Ja, het centrum is altijd leuk om eventjes rond te lopen. Het is altijd heel gezellig. Dus ga vooral verder kijken, zou ik zeggen. Nou, ik geef het aan. Heel veel plezier. Ja, tegen dank. Oké. Doei. Oké, goed, Jen. Nou, dan even verder. Ze zijn bekend binnen in het per se. Ik heb begrepen dat onze cameraman Bram, die komt hier ook regelmatig. Hier, ik zit op stap dan Bram maar net. Ik ben wel eens op stap best, ja. Ik was eens bij James. Oké, dus ik kom ook wel eens bij James inderdaad. Nog een mooie reactie hier. Hey, goeiedag meneer. Hallo. Dag. Waar ben je? Teamen. Ja. Hoe is het met die? Ja, wel goed. Ja, ik zit de livestream te verzenden. Dus. Oh, doe je op de livestream te beschermen. Ja, ja, mijn heid die zei, doe best in de achter, dus ik denk kom even langs. Ja, dat klopt inderdaad. Hier ben we dan. Ja, nou, maak ik een shout-out. Ja, dat was jou nou. Ja, jong, tuurlijk. Nou, een shout-out naar die heid. Alsen. Fijne dag, hè. Oh, Aalsen. Ja, dat zei ik al. Ja, die hier de Biemer hoe zei er. Ja, maar de Beamer, ja, Ja. doet hij wel vaker. Een hele dikke gutte Beamer op de kamer. Dat vindt hij mooi. Ja, wist. Nou, ja, snap ik wel. Ik vroeg ook een Biemer winkel wel, ja. Dat zit al wel helemaal groter, hè? Ja, daarom. Ja. Hoe is het weekend aan het doen? Lekker lang uit op de bank. Want Menje mag weer aan het werk. Dus. Of welk dorst? De binnenvaart, de skip. Was dat varen? Ja, ja, soms. Net al te vaak. Meestal is het bij de kraan. Oké. Ja, dat is wel leuk. Ja, dat is wel onpret onderwijs, denk ik. Jawel, is in Hoorn. Dus ja. Wat zei... Oh, hij reageert ik nog. Ik kom live weer in de uitzending met wat zei hij? Dank, jongen, zei er. Zo. Best wel eens bij Cambuur dan? Oh, wacht, de buis? Nee, ik ben nooit bij Cambuur inderdaad. Ik vind het wel leuk. Ik ben ook een keer geweest, hè? Bij Cambuur, maar wat voor sport vind je leuk? Ja, voetbal. RV. Is die RV man? Ja. Kom straks wel eens op de tribune. En, nee, ben ik iedere keer geweest. Oh. Net zo heel vaak. Dus. Naar een stadionverbod?
Nee. Oh, nee. Nee, dat net. Nee, ik kom met mijn mem. Oh, Ja. Misschien ooit met mijn heid nog. Waar zit ze, jong? Hey, nou, fijne dag, hè? Ja, fijne dag. Ja, en succes met binnenvaart gebeuren. Ja, dank u wel. Goed zijn, hè? Ontje. Hoi. We zijn weer even verder. We zijn ook bij La Provence. De lekkerste broodjes, zei er. De lekkerste broodjes. Broodje Benz zei dat ik. Wat zei je toen? Broodje Benz zei dat ik. Ja, broodje best dat iedereen fan is. Want het zijn de lekkerste broodjes aan natuurlijk, hè? Misschien hadden ze gewoon de grootste broodjes. Misschien niet per se de lekkerste. Maar ja, ik kan net lezen en herinneren tegelijk. Dat is lastig of zo. Ik weet niet wat het is. Leuk dat je in Drachten bent, zei Chantal van der Woude. Ja, ik denk dat Chantal in Drachten bent, toch? Wat goed is Brandon van geweest. Dus. Hallo mevrouw, maak je ook vrede? We maken een video hier in Drachten. Kom je ook in Drachten? Nee. Ja, op einde. Op einde? Nou, dat is je vlakbij, toch? Ja. En wat vind je van Drachten? Ja, leuk hoor. Wat is nou het leukste van Drachten? Ja, weet ik niet. Ik denk gewoon het centrum. Is er een speciaal ding hier in Drachten? Of, Nee. dat is nog een goede tip. Misschien maar eens heen of zo. Misschien, weet je het nog maar eens heen? Heb je nog een mooie tip voor Drachten? Nee, Niks? geen tips. Nee hoor, veel leuke restaurantjes. Ja, nee, ik heb hier helemaal geen zin in. We hebben al tv, alles hebben we al gehad. Oh, je alles al gehad? TV alles al gehad? Oké, nou ja, best. Moet zijn, hè? Fijne dag, hè? Chef, is die nog meestal hier te wachten. Het is druk. Op de kaarten, ja. Ongelooflijk zo is. Die man is bij de pois geweest. Ah, goeiedag, meneer. Mag je wat vragen? Jo, ben ik bij de pois geweest? Nou, nee, ja, ik heb wel tas van de poos, maar Ja. ik ben even met de kleermaker geweest daar en dan ga ik even wat kleren in. En even wat bjatskipjes halen. De klein makker die op de klein weer steken? Ja, spikkenbroek ziet een god zien. En er zijn er al 4 te volle voor het goord, hè, om kleren. Dus en ik denk een beetje mee. Ik denk van, nou ja, die man moet ik wel wat zeggen. Dus, Wat kost dat nou, een godzien spiegelbroek, meidje? nog een hele euro. Nou, ik bedoel, daar had ik geen eieren voor. Hè? Vooral net als toen een beetje kwaliteitspikkenbroek had. Hè? En die hajo? Ja, en waar reden je dit van? Van de Frieske vlogger. Van die Friese vlaggen. Oh, leuk. Ja, ken je dat wel? Ja, ik had er wel. Ja. Ja, je staat ook wel in Facebook, hoor. Nee? Jawel, ja. Dus ik ken het altijd even waarom ze volgen. Ja, zeker. Dit is op YouTube live. Oké, hartstikke leuk. Ja. Als je, ik steek van mijn favoriete winkel, hè, de Datshop. Hoe is de dartshow? Oh ja, dat is je favoriete winkel? Ja. Ben je een darter dan? Ja. Heb je ook een beetje talenten in? Ja, zo, maar ja, Hoe vaak gooi je een trippel? ik ben nou regelmatig, ik bedoel, ik ga dus ik word regelmatig een 180, maar zoals ik hier staan, hier ik high finish van 147. Nou, dat is echt leuk. En Dat wel heet, ja. ja, twakke triple 20 en een dubbel treintje. Maar we spelen dan bij Enjoy. En dan, nou ja, serieus, dan hier ik wel een geweldige opkomst. Dan ben we met 34 man of zo. En dan spelen we volgende ranking. En hier week een loting. En wat is jouw ranking dan? Is die een beetje heeg in de ranking? Of, Nou, dan moet al. En dan van de 64, nou, volgens mij. van de 64? Ja. Nou, dan sta je toch in de bovenste region, toch? Ja, oh, joh, maar ja, zo, ik ga momenteel wat een aandoening aan het ik bedoel, dus het is wel dat de kwaliteit weer aanneemt. Hegen is heel belangrijk bij darten. Ja, maar zo, ik gooi puur op gevoel, hè. Ik bedoel, maar dus, dat je zegt van, nou ja, ik weet waar het zijn, maar en dan gewoon zo strak mogelijk gooien en op die het loslaten, hè. Dat is een keus? Dat is een keus. Ja, je jongen er ook wel eens nee. Nou, vrijwel nooit, maar ik ga er vroeger wel eens naar jongen, hè? Dus ik weet een beetje wat het is, maar... Ja, maar we spelen echt competitie, hè, van de Friese Dartbond. Zo, mijn vrouw die speelt ik mij, mijn schoonzoon, mijn jongste dochter. Dus... Beetje een hele dartfamilie. Heel leuk, hè? Ja. Ik kan tenminste nog zo praten over deze dieetjes. Daarom, hè? Ja. Nou ja, hier nu verder ik nog wat vragen? Of, Nee, Jo? Nou, nee, ik wens hem een heel prettige gezondheid aan. Want ja, dat is, we moeten elkaar wat meer respecteren. En gezondheid wens ik, dan komen we heel eind, hè? Tegen dank, joh. Ik heb zo'n staarwenske. Oh nee dan. Het is dan moet je naar hier wezen, maar het is wel een wees die gesprek naar iedereen te hebben. Dus, Mooi zijn. ja toch?
Ik bedoel, maar laten we een beetje in vrede leven. Hé? Ja, dat is wel mooi weten. Ja, en ik hoop dat de Poetin op zijn bek hier. Ja toch, bij Trump. Ik ben net een Trump-aanhanger, maar de oorzaak hier onderneemt wel actie. Nog een actie maar die man, ja. Daar hoef je niet erin te zetten. Ja, we weten net hoe hij als Nederlander eruit komt nou. Ik bedoel, maar ja, als hij Rusland zijn zee houdt en die kan oprukken, dan kunnen we het zien en die kunnen weer samen Russisch praten, maar hier. Bliksem, nou, dan mag ik vast nog een studie, denk ik. Want ik praat alleen maar Fries eigenlijk. Nou, Dan kom je net zo via mij. Dat is al een mooie beurt. Oh, ja. Dat is al een mooie beurt. Dus, hé? Ja, dat hakkel, ja. Zo'n Russische beurt. Nou, best nou, ik ga weer verder. En succes met darten. Ja, maar, En de broek die het maken is. ja, nou ja, ik bedoel, ik maak graag in praten, maar ik bedoel, maar, en dit vind ik helemaal leuk. Ja toch? Ja, dat is zeker, natuurlijk. Oh, groetjes zo niet dringen. Ja, nou, wat jij, hè? Hoi, het allerbeste. Hé, wat zei Eduard, je kunt naar de markt toe, bij de Mediamarkt. Daar zijn veel mensen. Het volgende uitje, FK Dart. Ja, dat is wel inderdaad, ja. Wat een aardige man, inderdaad. Ja, wat een aardige man hier in Drachten, jongen. Fantastisch, hè? Had juist er wat bij Valentijn die in Frieske vloggen? Ja, ik had de vrouw ergens op trakteerd. Maar ik je niet vertellen wat. Spannend, hè? Wat hebben we nog meer? Hebben we nog meer reacties? Even zien. Kom even bij de koffieshop. Hakina Mata. De koffieshop. Loop door het Talenpark bij de Dirk. De welbekende Jimmy Euro van Drachten. Niels Rolstoel zit daar. Wat is dat, joh? Het Talenpark? Kom even naar de koffieshop. Nee, het Talenpark zit daar. Ik weet niet, joh. Ik zeg bekend ben je net. Dus ik heb meneer op fiets in de file. Je zit wel in de file, maar de fiets. Een fietsfile. Hoi. De kaan. Prachtig, hè? Wat een mooie boel hier. Maar goeie. Het goudwisselkantoor hier, jongen. Dat riek, jongen, in Drachten, jongen. Dan ga je zelf een goudwisselkantoor. Als de vrouw wat verwend, Juster, zei hij hier. Tuurlijk, je maar de vrouw altijd wat verwennen, toch? Dat hoeft net alleen op Valentijnsdag, hè? Ken ik op horen daar. Zullen we verder zien, want ik heb begrepen. We kennen ik Rjochts. Oh. Hey, goeie. Dat zijn carspotters, denk ik. Dit zijn carspotters, dit? Ben dit nog carspotters? Ze staan op mijn telefoontje. Ik kan een vregen wat zo'n dwan binnen. Misschien met carspotters. Ah, goeie, mag ik je een vregen? Ja. Wat ben je aan het doen, jongens? Carspotten. Oh, is dit carspotten? Ja. En hebben we mooie auto's, jongen? Nee, vandaag niet. Waar les dan vooral op? Ja, dikke auto's. Getunede. Ook supercars, dat wel. Maar komen die wel in Drachten? Soms. Wat is de mooiste auto die je in Drachten jongen hast? McLaren, denk ik. Ik denk 918 Spider. Ja, of een McLaren 720S. Specifiek, joh. Ja. En maak je er dan een foto van? Wat doe je dan? Ja, video's. Video, maar soms ook foto. Dus je moet eigenlijk moeten wachten tot er een mooie auto daar komt. Ja. Ja. Een soort visje is het eigenlijk, maar dan voor mijn auto's. Ja. Maar wat heb je dan, jongen? Vandaag? Ja? Nog niks eigenlijk. Helemaal nog niks, nee? Of steen je nog maar correct? Eigenlijk staan we hier nog maar net, ja. Oké, ja. Het zit je wel inderdaad dat het inderdaad wat file, hè? Het is een mooie filevorming hier. Dus als ze heel deel komen, dan is het wel mooi stil. Toch? Ja. Nou, best. Succes hè, met Carspot. Dat is weer mooi Peugeot 208. Zie je, joh. Prachtig. Maar ja, dit weer... mooi focus, mooi Ford Focus. Hè? Dat was het net voor, denk ik. Een mooie BMW, hè? Ik het ook wel. Een Volkswagen. Sorry, ik had laatst een spultje die ging een licentie voor de echte auto nam. Dus ik... Hé, wat is dat voor een toeter? Ik heb een van alles hier trouwens. Ik snap wel dat je een beetje stingen hebt. Prachtig hier. Maar even een blik aan. Zit is een mooi Volvo daar, maar zin. Een Volvo bedoel ik. Ik heb even stingen, ik vind het mooi. We beginnen met die man in een autosport, een mooie jaren is ver zo, maar zin, prachtig. Zin, mooi Volvo, Bram. Dat is mist, joh. En wat is dit voor auto, maar zin? Ja, een dikke Daihatsu. Is dit, jongen, een soort van Chrysler of zo? USA Cars toch? Een beetje scancière deze auto, denk ik. Ik kan het niet meer herkennen, jongen. Mooi Volvo, ja, ik weet het niet. Het kan ook in McLaren's, jongen. Nee, jongens, ik weet het niet. Verderop komt het BMW's, jongen, maar... Het zijn wat standaard BMW's. Niks bijzonders, jongens. Nou, dan gaan we verder in, hè? Ja. Doe maar duur, ja, prachtig.
Nou, best. Maar we die kant uit of maar we die kant uit? Die kant uit? Dan we gaan die kant uit, ja? Ja? Nou, succes hè, met kaarspatten, hè? Ja, een mooi tjerk hier. Hier is zo'n mooie oude tabaksfabriek daar. Dat is een mooie oude tabaksfabriek. Vakken van de Meulen. Dat zei Wilmer Ekkel. Die zei dat een heel mooie tabaksfabriek daar. Nou, dat had helemaal gelijk om. Een hele mooie tabaksfabriek. Er zou net weinig tabak meer bakt worden, maar ik weet eigenlijk een tabaksfabriek. De tabak bakt. Tabak bakt. Oh, hier is een... Roan. Oh ja, daar ga ik wel eens wat van jeetje. Dat is wel een skofje niet alweer, maar... Wat wie dat ook alweer inderdaad? Hier op elkaar wat is er gebeurd? Ja, die jongen is Delft. Hier in hier in de buurt waarschijnlijk. Ja, hier ergens, ja. Hier op dit plak toch? Ja, voor mij wel, ja. Ik weet nog inderdaad, van mij is ik een stille tocht toen inderdaad, hè, voor die jongen. Ja. Roan Brilstra. Uit ons oog, maar nooit uit ons hart. Ja, inderdaad, jongen. Dat is een beetje hetzelfde als in Ljouten ook wel haast, hè. Bij dat Tjulker gebeuren natuurlijk, denk ik. Beetje vergelijkbaar, hè. Zo'n lieve heersbeestje erbij, hè, voor het tegen zinloos geweld. Ja, sneuwe boel, joh. Het is soms wel een beetje gekscherend erom, maar ja, er gebeurt soms ook wel ergere dingen dan een beetje een vuistgevecht, zeg ik maar zeggen. Het is een feestje hier, want hier komen we echt in het centrum, hè. Daar weer het Carillon. We rennen op naar het Carillon. Hier ben ik nog wat mensen op fatbikes. Dus even zien. Eduard, wil je verkering, zei hij. Oh, dat wordt heel... Nee, dat wil ik net. Kijk heel kwaad over. Apen en bieren. Ja, dat geven we aan te kennen. We gaan aan de apen en bieren. Hier gebeurt ook wat je ziet. Als je fietsbaan moet oppompen. Lukt het? Ja. Als het een lekker baan of wat is er nog aan? Ja. Wat zei het? Hij was lek. Wie er lek, maar als je hem nog plakt of als je hem alleen maar oppompt? Nee, ja, gewoon gepompt. Als je hem maar oppompt. Ja, ik heb een YouTube-kanaal, De Frieske Vlogger. De Frieske Vlogger, zit erop. Ik ga een heel mooi ding krijgen op een microfoon van Martijn Pol. Die zei, dan moest even wat op die microfoon doen, dan ben je herkenbaar. Maar overheen, want dat is nog. Ik kan je net lezen. Jawel. Ja, De Frieske Vlogger. Ja, oh, dat ding al moffen hier. Weer mooi moffen voor moffenbeer. We gaan even verder hier, het prachtige drachten hier. Hier is ook een tandartspraktijk, dental art. Te huur, zullen we een keer een pandje hier betrekken hier. Te huur, Dijkstra, Kooistra. Hey, heel mooi superchat van Laura, dankjewel. Maar Laura, best net de rederiden aan het zien. Had u al inruilen voor de rederiden dan net? Maar jongens, voor de mannelijke gedeelte, Jut al leerdam, dat doet net mij, dus je kan gewoon zien bedoelen. Ja? Dus, die dat toch net mij, dus daarvoor hoeft het net doen. En dat gaan we... Nee, mijn biertje? Dat weet ik niet, joh. Even zien, wat zei hij? Dus hier wil heel graag verkering gaan, ik ook alweer. Even zien. Drachten is toch echt het Almere van Friesland, zei hij. Het Almere van Friesland. Wauw, wat een vergelijk, zeg. Hallo? Mag ik iemand vragen? Ja? Waar ben je? In Drachten. Wie zijn jullie? Ik ben Jordi. Melissa. Ik ben Yara. En wat brengt jullie hier in Drachten? Ja, gewoon een beetje winkelen, zover. Heb je al wat gekocht? Nog niet. Ik niet. Ik wel. Oh, wat heb jij gekocht dan? Ik heb luchtje en make-up. Oh ja, is het een goed luchtje dit? Ja, ik hoop het. Ik hoop het ook voor je. Ja. Heb je wel geruikt eerst of niet? Ja. Geroken? Geruikt? Roekt. Ja, sorry hoor, Fries, maar het Friesisme. Ja. Geruikt, dat ken ik denk hoor. Geruikt? Geroken? Ja. Okay, nou ja, mooi. Dan ben je er klaar voor het weekend denk ik hè? Ja, zeker. Vanavond nog op stap? Ja, we gaan uit eten met mijn vader en mijn stiefmoeder. Oh, gezellig. Waar? Omnia. Omnia, daar heb ik een goede verhaal over gehoord. Omnia, dat schijnt heel goed te zijn. Ja. Toch? Ik ben er zelf nog nooit geweest, maar ja. Ik ook niet. Jij wel, ja? Superleuk daar. Wat heb jij gehad bij Omnia toen? Heel veel. Oh, heel veel gewoon. Ze hebben gewoon heel veel daar. Ja, het is een wereldrestaurant, dus het is heel veel verschillen. Ze hebben de wereld. Ja. Zo. Nou, dan gaan we verder. Veel succes hè, vanavond in Omnia. Montjen, dankjewel. Hoi. Wat gebeurt hier al, joh? Best, ik aan het... Oh, die had de school al uit, jong. Ongelooflijk, jong. Als sneeuwbal gegooid, denk ik. Oh, bliksem, jong. Wat gebeurt er, jong? Ze ben die beginnen elkaar wat te attacken of zo. Ik weet het niet, jong.
De baldadige jeugd van Drachten, je denkt. Die haast ik. Ze doen we net onder voor jou, hakken we terug. Huh? Nou, ik ga verder. Maar even naar die apen en bieren. Hè, hier zijn, hè? Dat moest nou een del. Ik denk dat we weer eens del moeten. Apen en bieren. Wist je waar het is, apen en bieren? Ik weet niet waar. Nou, dan geven we die kant uit. Van mij is mijn parkeerterrein. Dus en daar is een parkeerterrein. Hoi. Mijn zusje. Lunch en diner. Even verder, jongen. De jeugd die begint je de boel te nemen. Ze zijn die kaarspatters. We zijn dikke X4 en M50D. Wat wil je nog meer? Zo weer zien. Kom ook alweer in achteraf straatjes hier. Maar. Factor 4. Wat zei je toen? Drachten is oors. Drachten is oors, jongen. Het is heel oors hier. Het is heel oors dan jou hier. Naar de burgemeester Vuitenweg 94 de Drachten. Dan kom je een beetje achter het centrum natuurlijk van... achter het centrum, mag ik het zeggen. Als je die winkel staat, als erachter en horen... We zijn nou bij de expert. We zijn nu bij de expert? Toch? Ik zie wel een A, bierbrouwerij Noorderdrachten, nee wel. Toen ben je nog in een brouwerij al weg. Het ding je bilko van de brouwerij. Heel verrassing onder de brouwer. Mag ik even stilzitten? Ook rennen, kan ik het lezen, joh. Vroeger vaak op stap geweest in Drachten. Een mooie stad. Ja, ik denk dat het is goed. Ja, ik vind het ook, ja. Oh ja, dorp. Ja, het is een dwarp. Het is een grut dwarp. Het is een dwarp. Wat is het nou? Een stad of een dwarp? Het is een dwarp. Drachten is een dwarp. Maar wel een grut dwarp. Oh ja, je zit een aap. Dat mist me net. Apen en bieren. Hè? Oh, daar is ze weer. Ja, daar is het. Denk erom, jongens. De fan. Wauw, dat is zo'n Drachtenhooligan. Prachtig. Oh, wat... Oh, gaat goed of net? Oh, dat gaat echt krek goed. Ja, hè? Het hart boven op de auto. Dat kan krek goed. Oh, wat wilde braaf zijn, joh. Fatbikes. Dit zijn nou echt vette bikes. Zo, hier is een aap. Apen en bieren. Welkom bij Apen en Bieren. Kom binnen. Een slijterij. Zo, misschien een mooie auto, joh. Een mooie GT. Een dikke VW Up. Een Volkswagen Up GT. GIT. Alles omdraaien. Een P. Een Volkswagen P. GIT. Zo'n windje hier. Ben je nou rustig hier, joh. Ik heb meer mensen bij. Daar komt het wel. Joh. Zo, joh. Wat bier hier dan, hè? Dus minder apen, maak ik het idee. Goeiedag, hè, meneer. Hallo. Dit is de Vloggende Fries. Ja, zou ik het zeggen, hè? Ja, goeiedag even. Goeiedag, is bij jou. Hoi. Ja, best. Maar dat ik? Pieter van Apen en Bieren, toch? Pieter Saiter, ja. Ja. Een mooie bril op, dat ik vorige keer net, jongen. Ja, nou ja, deze had ik nog net zo heel lang, nee. Nee, briltje, ja, bevalt me best. Ja. Dracht neer of het zoals wij? Ja, nee, hier, hè. Hoe heet het? Hier dat groene winkeltje. Okay. Ja, best nou, die gaan me goed geholpen. Ja, de vorige keer dat ik die trof, toen hier de biertest won, hè, hier in Drachten. Toen best de beste biertester van Drachten. Dat staat er nog, hè? Oh, ik zie het, ja. Die had ik toen, die won, hè, die tafel. Dat is een heel tafel won. Ja, joh. Omdat ze goed bierbril kerst. Ja, wisten er meer, denk ik op een hekker daar toen. Ja, een mooi feest. Ja, weer mooi, machtig mooi, joh. Mooi instrooien, Rick, voor mij. Dus ja, ik ben er wel een beetje trots op. Best genoeg, ja. Dat snap ik, tuurlijk. Ja. Want het ging er kwam uiteindelijk op del. Je kreeg gewoon een glas bier van jou, snuit. Ja. Roek en pro, maar wat het is, en dan maar het rieden. Ja, nou, we had ik wel een beetje oefenen van tevoren. Ja, we hadden best, ik wilde in. Ik denk dat ik dit nog eens winnen hoor, dat zo mooi was. Dus nou ja, we hadden echt wel eens best in, ja. Dus ik ga hier boven hangen een proeflokaaltje. Oh, is er een proeflokaaltje? Oh, maar ja, we rennen maar die maar, even. Ik heb eerst wat tussen drooien rijden, zo zien. Ja, toen mijn man of 8 hadden we hier toen alles, de hele regen bij Daal was. Dingen opschroeven en bijharen en weet ik het alweer wat. En dat had wel geholpen. Ja. Snap ik inderdaad, ja. Nou, mooi hoor. Ja, kijk, ja, je kunt wel mooi zitten, ja, maar dat is achter de winkel dus hier. Snap ik wel. Maar hier is dit is de hele slieterij. Ja, ik zou meer bier dan apen. Ja, nou ja, ik ben er zelf in van. Dat is dan de bierafdeling. Bier en whisky, daar specialiseer ik me in. Bier en whisky, ja. Dit is de whiskyhoeken. Nou ja, hier de rest, hè, berenburgjes en zo wat hennen. Ja. Ah, mooi woord of niet? Ja, dat is mooi woord. Ja. Mooi gong hier, denk ik. Ja, maar du bent een man van het bier, toch? Nee? Jongen, ik ben een man van alcohol. Oh. Nou, dan krijg je wat de plak. Ja, ik ga zelf een vestkoers kruinen. Ik kom binnenkort uit. Dus voor iedereen, dit is even naai misschien, maar ik ben bezig met een vestje. Dat heet alcohol. Oh, nou, berg genoeg.
kan alleen draaien. Is de alcohol net per se het lekkerste van het hele geheel, maar het zit er wel in, hè? Oh, nou ja, bij het genoeg. Ik ben benieuwd, jong. Wie wat je blijven nou? Ja, dat is een mooi feest noemen, joh. Ja. Noem maar eens al clip, maar dan moet nog een clip bij en et cetera alles. Dus, Had je al een plak om op te nemen? Had je daar al ideeën in horen? voor een clip? Ja. Ik kan wel een paar ideeën al, maar dan net helemaal vaststond. Oh, nou, kan je wel komen. Dat vind ik wel leuk. Ik vind het wel een mooie locatie daarachter daar. Ja, nou. Want ik zie namelijk het denken over het idee voor de clip, voor het Veske. Ja. Maar dat weet ik net zeker. Ja, dit is nou een beetje een... want ik vond me een beetje dat ik dacht van, een beetje gewaagd. Ik weet het net. Maar ik dacht van een soort van AA-meeting-achtige setting. Ja. Iedereen zit op een kratje bier, zullen we zeggen. En dan kom ik er binnen en dan zit er al een groepje kleren. En dan zeg ik, nou goeie jongens, ik ben even drinken. En ik ben een... Nou, dan... alcoholist. Ja. Nou, ken je wel, jong. Ja, dan ben ik dat net per se gelijk altijd, maar... nee, maar ja, een grapje, hè, ja. Even een grapje. Ja, natuurlijk. Maar dat zou je wel kennen dus. Jawel, hartstikke leuk zelfs. Jawel. Nou, dat kan ik regelen, hè. Dan nemen we het hier op. Gaan we een locatie. Is het vast een stukje jongen misschien? Of? Jawel, ik denk het wel. Ik zat even muziekje, hè. Maar even nadenken, hè. De sfeer ziet er al betiert in. Het bier smaakt best, maar na een heel kratje bier stapte ik op wien. Wien naar bier, dat jouw plezier zag ik leert. Maar van plezier kreeg ik niet mij het gong finaal verkeerd. We soepen A terug, want we binnen L nog net vol. Oeh, we soepen K terug, want dat de O net meer vol, zo weet je. Wie zei ze H-O-L, kom maar mij dat rondje del. Wie zei ze A-L-K-O hol, hey, alcohol. Dat mag toch wel, joh. Ja, zo dus. Ja, maar het wezen. Nee, best nog, ja. Nee, dik in het water, jongen, dik in het water. Nou, dat weet ik. Ik kom hier nog wat brengen hier, maar... Dat stoor Erik mij aan die biertest. Nou, dat zou best kennen, ja. Koning zei, die maakt er altijd wel even wat moois van. En van mij gaat het regulare doel, hoor. Nee, ik pro als niks, nee. Ik heb niet Ga je bij de kassa, ik mag even nog aan de gang. Nee, tuurlijk, doe maar zo verzinnen. Ja, de blonde Bertha, die mag ik verkouden worden natuurlijk, hè. En de, wat is er meer? Wat? Een dikke bolle. Dus even zien, wat zei de mensen? Even zien, voor de deur daar. Mooi man, deze. Een whiskyhoeken, ja, zei hij. Ja, ik kan niet. Zien we de whiskyhoeken hier? Voor de meesten die graag whisky drinken, maar hier hebben we whiskyhoeken. Dit is nog een whiskyhoeken. Dat is ook een whiskymotor. Ik had een elektrische motor, maar dit is een whiskymotor. Gasolina. Je riet op whisky, denk ik. Ja. Oh, de mat is zo'n ding, hè. Hartstikke verschillende soorten en maten. Hier, de 92 rye whisky. Nee, ik mag ook graag whisky drinken, ja. Goh, wat zei ze nou? De Glen Powell? De Glen Talloch. Denk ik, de Glen Talloch. De Glen Talloch. De Glen Scotia. Glen Scotia. Als er ook Ik moet nou net een whisky omstompen, ja, want dan waren we al in de prijzen, denk ik. De Glen Glossy. Oh nee, de Glen Lossy, sorry. Zo met de Glen Moray, heb ik voor mij ook wel eens gewoon inderdaad, ja. De Ultimate, ben ik altijd wel mooie whiskies inderdaad, ja. Wat zei je toen? Oh, de Glen Talloch? Maar dat er onderonder zit, dat wil ik wel zeggen van dat er net in het zichtveld zit. Dat zijn waarschijnlijk net de beste whiskies dan. Nou, ik vind het prima. De meeste, toch vaak zo van het spul wat onderonder zit, zoals bij de Albert Heijn vaak, ik ben toch vaak wat de B-merk die onderonder zit. Waar staat de Makersmark? De wat? Makersmark. Ja, dat is net nog niet vrij. Ik werk hier natuurlijk net, dus dan moest ik bij die man achter de kassa wezen. Bushmills, daar ben ik wel eens west in Ierland, bij de brouwerij ben ik zelf wel eens west. Bushmills, ja. Maar goed, misschien wordt het aan het laag hè. Dit is een soort van alcoholreclame, denk ik. Ja. In China zijn we nog wel lang bij, denk ik. Ja. In China zijn we net pensioen worden, jongens. Dat kan ik nu denken, ja. Nou, hartstikke mooi, jongen. We hadden even pensioen hier. Ja, nou, best genoeg. Mooie selectie om whiskies hier. Maar is dit ik wel? Ik maak alles wel. Ja? Ja, het maakt me eigenlijk net zo vol uit, ja. Een beetje alcohol in zit, dan ben ik ook gauw om. Oh, nou ja, best genoeg. Ik ben net zo moeilijk. Ja, nou ja. Mag ik een keer even bij een proeverij komen of zo? Hast je dat? Nou, doe mensen Winsum of wat weet ik. Nee, Watten, ja. Ja, ik krijg wat er 4 met de fiets, denk ik. Oh, nee, hè? Nee? Oh, nou, mag je een keer een proeverij komen of zo? Als ik een proeverij ben, dan is het net zoveel, hè? Dan ga ik wel wat voor zeg maar. Ja, nee, dikke water, jongen. Dikke water. Ik meestal die fietsen op een racefiets en dan ga je heel eind om te fietsen.
Ja, nou ja, daar ben ik zelf net niet van. Maar, Is het een racefietser? Nee, net zo hulbord. Nee. Strak pakje wat doen en dan Nee, blok om. dat is net voor mij. Nee. Maar dan helemaal niks, elk zijn eigen. Ja. Hoe lang was deze zaak al? Want ik weet, ik zijn net heel bekend, maar... Ja, nou, de zaak die had er nou een hier 5 en ik had nou een hier ongeveer. Oh, dat is hier nou de eigenaar. Ja, vroeger week bij het personeel. En toen kon ik het doornemen en dat weer vlindeer. Beetje verbouwd, beetje groter maken en zo. Je spijt van? De apen en beren, dat is 4 weer nou ongeveer. Maar daar had je geen spijt van? Nee, zeker net. Nee, mag het mooi, jong. Was dat mooi dan, om een apen en bieren en zo'n sliterijwinkel te hebben? Ja, van je hoe ben je werk maken, hè? Ja. Dat is het. En dan nog eens een keer bij de biertest winnen, hè? Dat is wel Ja, echt een... ja, joh. Ze kan maar komen, hè? Snap ik, ja. Ja, nee. Nou, leuk, jong. Ja. Wij zijn nou weer slaan verder. Zijn hier in Drachten? Had je nog een tip voor u hier in Drachten? Of, Nou, dan zijn zoals we met die brillenzaak zijn kennen, hè? De hele mooie briltjes. Ik ben wel touwen naar je bril. Ja, nou, ze zijn de beste volle mooie zaak, jong. Dan zijn we denken, ja... Nee, ja, dan was in ieder geval hier tussen het rennen. En daar komt onder het Carleone, de Haspoort West, denk ik, hè? Ja, dat ben ik wel eens best. Nou, dat zei niet schrik voor die in de comments. Die zei van, Drachten saai voor Rensendorp. Ja, nou ja, we hebben hele grote kringloophandels en zo, hè? Daar komen de mensen voor naar Drachten. Ja, we hebben een stuk of 4 of 5 kringlopen. De kringloophoofdstad van Friesland. Ja, joh, daar is alles te krijgen, hè? En dat is sowieso ook wel leuk, ja? En grut. Dus, daar komen altijd wel aardig mensen op jou. Nou, en echt hele lietse mooie, gezellige lietse zaakjes. Nou, die binnen inderdaad net zo heel vol, maar... De kringloop, maar je is eigenlijk wel de unique selling point van Drachten. Daar komt het volk van Boetenau wel op jou, ja. Ja, en ik ga hier ook wel aardig live van Boetenau, ja. Dus dat werkt echt wel goed, ja. Ja, dan ga je eerst naar de kringloop en dan is er misschien nog een speciaal bierpakketje. Nee, even met de aap op een foto en zo, hè. Dus, oh ja, dat doen mensen vaak? Ja, ik heb een kleintje met hond. Want je naast zijn honden, trimsalon. Dan ga je een holle hond en die schrikken ze wild van die aap soms. Dan scheren ze er dik op. Ja. Super gevaarlijk, Jan. Ja. Ik zeg wel, haarbeet, maar... Nou, super, jongen. Dan gaan we verder zijn in Drachten. Ja, je maakt succes, een informatie. Ja, best gedaan, jong. En bedankt en succes. Ja, dan doe ik bedankt. Hè. En we hebben helemaal contact op de clip. Bij de biertest en maar die clip nog even. Hè. Dat zul je wel kennen, ja. Ja, vind ik leuk. Nou, super, hé. Dank u wel. Oh ja, neem ik een kaartje maar. Ja, best nog. En die hebben we wel even, jong. Ja, nee, dat komt goed. Super, hé. Ben je nog? Ook ik een meisje, jongen. Succes. Wat zei ze toen? Ook ik een meisje, jongen. In de kring en zo. Ja, dan mag ik eens een roltje mij spelen, toch? Ja, mag dat, jongen. Ja. Misschien ook bij figuranten, want die orenman, daar kan je mij weer toen van apen en bieren. Ja. Misschien kan je nog een soort figurantenrol vervullen. Jawel, lig ik me lachen. Dolle, maar wezen. Super, hé. Bij ze nog. Gaan we afsprutsen. Oké. Hey, dankjewel, hè. Hoi. Deze man ook een aanrekening, hoor. Zo. Ja, verder. Hoe laat het leven maken? Oh, dat is nog... Ja, goeiedag even, meneer. Hallo. En waar ben je? Glenn? Ja. Dat zit op een jas, jongen. Lekker duidelijk. Ja, hallo. Ja, hallo. Ja, hoi, ik ben Eduard. Hoi. Hoi. Hoe is het? Ja, best en met die? Ja, ik goed. Had ik nog een keer getroffen of net? Nee. Nee, ik deed wel op de film van de Hoenekop. Ah, ja, tuurlijk. Ja. De Friese muzikantenkiller. Ja, dat ben ik, ja. Inderdaad, ja. Is nog Friese muzikant of net? Nee, dat ben ik net. Ik ben wel melkveehouder. Ja, melkveehouderij Henstra? Ja, in Houthagen. Dus dat is wel mooi. Ja, leuk man. En hier is Tjona weer live in, dan net? Ja, zeker. Ja. We zijn wat aan het wachten hier. En nou ja, dus ik dacht van, nou, misschien kunnen we je wel treffen hier. Ja, nou inderdaad. Ja. Ik kom wat rond hier in Drachten, hè? Ja, en wat komt zo hier uit de buurt of net? Ja, ik kom in de buurt. Ja, ik kom uit Watten. Oké. Doe komst in Houten Hagen? Nee, ik kom uit... Niet excited, man. Uit Veen. Nee? Oh, uit Veen. Surhuisterveen of Heerenveen? Ja. Ja, ik moet altijd even wennen, want sommige mensen zeggen... Ja, doe komst uit Surhuisterveen. Zij ook het Veen of niet? Ik zeg het Veen, ja. Weet je, maar wat er hier, hè? Maar komst uit Jerrenveen? Ja. Ja, en dan, wat is leuk om Jerrenveen, maar we denken hinder met de livestream of niet? Ja, zeker doen. En waar hebben we dan Sjen? Het centrum. Ja, de mensen. Maar du zit in de melkveehouderij, of de werkt bij de melkveehouderij. Is dat in Jereveen dan? Nee, dat is in Houthagen. Ik woon ook op een zorgboerderij in Heerenveen. Het wolwezen, leren, werken, wonen. En daar zit ook een melkveebedrijf bij, Kramermelkvee heet dat. Dus daar werk ik ook bij. En dat is allemaal hartstikke leuk om te doen.
En wat doe je dan? Koolmelk, wat doe je dan? Nee, ik ben gewoon meer over de koeienverzorging en de boksen langs. En nou ja, dat is wel mooi. Dus dat mooi werk. Ik doe het al 9 jaar. En tot dag van vandaag vind ik nog eens hartstikke mooi werk. Dus, leuk joh. Ja, zeker. Maar je hebt hier even te wachten, Jere. Ja, op jullie. Oh, zo, oké. Ja. Ja, nou ja, weer wat op de nacht, jongen. Maar dan maar een verder zijn. Ja, zeker. Dus de dracht is wel mooi. Een leuke steen opzacht haast, jong. Ik heb hier 19 jaar gewoond, maar na 19 jaar was ik er weer klaar mee. Dus ben ik gaan wonen op de zorgboerderij. Ja, in Heerenveen. Ja. Op het Heerenveen, wat zei je eigenlijk? Nederlands is het Heerenveen. En in het Fries is het, noemen wij op de zorgboerderij gewoon het Veen. Het Veen, ja, het Veen, ja. Ja, nou ja, dan is het Heerenveen. Jazeker, ja. Dan waar je bent, hè, dracht, dan denk je misschien Rusterveen, maar Heerenveen. Hoi Maurice, hoi. Maurice weer dracht, nee, rek. Nou, dat is weer verder, jongens. Zeg. Ja, mag ik misschien mee op de foto? Ja, tuurlijk wel. Ja? Zit er zelf fotograaf weer? Ja, sorry. Nou, dan makkelijk, zullen dat we het zo. Ja. Ja, super. Ja, maar zelf maar niet, want hoor, dan... Dat was leuk natuurlijk, hè? Is dit de papegaaienbuurt of niet? Oh, een hoekje. Ja, waar maak ik de foto? Ja? Ik dat toch? Ik wil het toch. Ja. Ja, komt ie. Is een beetje traag hier. Ja. Ja? Ja, super, hé. Hey. Ja, leuk man, leuk om die ontmoet te hebben, jongen. Hey. Ja. Zet hem op in het veen. Ja, komt goed. Ja, jong. Nou, ontzettend. Ja, ontzettend. We zullen even verder even door het centrum heen rennen. Ja, succes. Ja, dankjewel. We gaan verder lopen. Ja, hoi. Moet ik even denken, hè? Maar ja. Even denken. Oh, weet ik, die kant uit, toch? Ja, maak het uit. Maak het uit, je weet ik gewoon, hè? Ja. Hadden we mooie reacties? Ben je helemaal om beneden net met de reacties, of niet? Misschien Rinus bezoeken. Ja, die wend je natuurlijk in Dracht. Dan kan ik wel jongen dat die wend je voor mij. Die is 4 waard, dacht ik maar. Hij went 18 in Orde Squall Rinus. Dus dat is je misschien net in de buurt. Weet ik. Misschien wel een keer naar hem op ziek. Krijg ze als Boer Frans. Want heel veel mensen die vreden van ga op bezoek naar Boer Frans. Nou, dat hebben we onlangs ben we daar met Dwaan geweest. En daar komt ook een video van. Dus binnen kwart mensen een video. Op zoek naar Boer Frans. Of is Boer Frans verdwenen? Waar zult ze deze mensen? Ik heb er nog niks van zeggen. Op het veen. Ja, ik zeg op het veen. Kun je even kijken of er nog leuke schoenen maat 45 bij de Scapino liggen? Nee, dat kan ik net zien, want ik ga namelijk in maat 44. Ik ga maat 48. Dus ja, we zoeken naar maat 44. Ja, maar misschien lezen ze er wel. Maar zelf even zien, op internet, kijk. Terug is 3 keer zo lang. Even zien. Wat voor mooie single malts heeft hij staan? Seit DVR. Ja, dat weekend had ik het net jongen, maar ik ben inderdaad zelf ook wel een single malt man. 12 hier, of het ouder. Leuk. Even zien. Ja. Nou, leuk. Aan het begin van het centrum bij de CNA zit een leuke winkel. Smoek. Misschien daar even kijken. Hey, Predator 79. Hey, waar moeten we naartoe, Maurice? Het is maar net wat je wil. Je kan, ik weet niet of jullie al koud zijn, of jullie al lang buiten hebben gelopen. Nee, ik ben op zich wel warm trouwens. Een rondje centrum is doen. Je, nou, Papegaaienbuurt zit om de hoek. Dus daar zou je naartoe kunnen gaan. Ja, we zijn dit bij het Carillon geweest. Oh nee, dan is dat de eerste. En als je dan bij het Carillon bent geweest, kun je eventueel iets terug naar de Waag. Dan kun je even toch weer opwarmen als we wat hadden. Aan het water, hè, daar, de vaart. Oh, de Draagsterveert. Het begint daar, dus ja. Dan, Draagsterveertplan? Nee, dat doen we anders. Ja, dat was inderdaad wel dit plan. Dus, okay. Maar die ligt er nu, dus dat scheelt. De beruchte Alfa Romeo. Ja, beruchte, ja. Nee, valt mee. Nee. Okay. Nou, dan rennen we verder. We rennen gewoon even die kant uit, denk ik. Dan rennen we richting Carillon. Doe dat. Ja, maar dat wel? Ja, het is jouw stream, toch? Ja, dat is waar. Ja, dat is weer ik maak wel fotootjes. Oké, ja, super. Hè, dankjewel. Dan rennen we even verder, heren. Zit er ook een handhaving daar? De handhaving. Misschien kunnen we die even vragen wat er te handhaven is, heren. Valt er hier nou wat te handhaven? Ja, hoor, ik kan even stilstaan. Wat is er nog gewoon? Rinus woont aan de... Oh, die woont aan de Liepenstredde. Ik zag wel wat mooie single malt zit Laura van. Inderdaad, jongens, single malt. Jongen, dat is wel het beste, hè? Ik heb dus ook een beetje whisky staan. Ik wil net touwen naaien hier. Maar ik kan er vol van die flessen hebben, want dan gaat het verkeerd.
Flesje voor onderweg. Wat zei het? Flesje voor onderweg. Ja, een flesje voor onderweg. Een FVO'tje. Flesje voor onderweg. Doe maar een FVO'tje, joh. Nou, een single malt, een FVO'tje. Huh? Rietje erbij. In de rugtas. Ja, de rugtas. Ja, lekker voor een teaser stream. Een streamwhisky. Ja. We zijn de handhaving. Wat doet hij? Wat een bel je, joh. Je moet handhaven. Ja, misschien hoor. Die ben weer in je wat... Ja, dat dacht ik al. Maar ja, dat is lekker gooien dan. Beetje sneeuwballen gooien willen, ja. Leuk, man. Zo. Ga goeie. Dan rennen we weer Jos, gaan we naar het Carillon. Is dit autovrij hier? Kan je weer zo herinneren? Ja hoor. Wees gerust. Ja, dit is autovrij. Is de bedoeling. Je bent bijna een soort van drachtengids. Tourguide. Ja, ik tourguide. Dus dan weet je wel wat dingen. Dus dat scheelt. Ja, inderdaad, joh. Ik sta volle weet ik in het van. Ik kom hier. Ik ken het een beetje, maar daar hard ik wel op. Ik vind op zich het centrum heel net verkeerd, ja. En daar is de mediamarkt in die buurt? Dat is het Raadhuisplein met de 8 van de motorkappen. De 8 is vrij, dat is... En er is nog markt, toch? En er is nog markt? Ja, nou, dan gaan we daarheen. Nou, ik kom altijd op de markt, toch? Omnia. Nou, dan gaan we daarheen. Wat is nou hier Albert Vrijen, hè? Ja. Dan rennen we in die kant. Omnia, het wereldrestaurant. Een wereldrestaurant. De Wolkamer. Jeetje, wat een spul hier. Ik wil drokker hier, ja. Dat is er net een hassers met de kade natuurlijk met het uitgaansgedeelte. Dat is natuurlijk hoe daar net vol te beleven. Het gaat nou hier om. Het Raadhuisplein. De Omnia. De Omnia. Oh ja. Nou, zo zien. Jazeker. De Tjerkenstraat hier. Dan kom je samen aan bij het Raadhuisplein. Oh, ik ben wel eens een keer west inderdaad. Hier toen ik al werd. Zo van livestream hebben we een keer dingen ergens. Ja, in een leegstaand pand. Ja, daar was ik ook bij. Daar links is dat. Klopt. Ja, daar wat wie dat? Ik denk weer even een museum of zo. Ik weet het niet meer, joh. Dat wie in ieder geval tijdens coronatijd. Dat weet ik wel. Ja, een Nutten of zo. Ja, die staan hier ook inderdaad. De Nuttenzaak. Hallo. Waar zei dat? Jo, ben jou dat? Wat zei jou? Ik zei niks. Dat was die andere knul. Ja, dat zou ik zeggen. Ja, natuurlijk. Maar het was ook nog zo. Oké. Ja, die zijn de Frits gevlogen. Nou, is dat weer jongen. Harttoeke Tinker, kennen we die ideeën voor het Riethuisplein al? Jeetje, dit is wel lezen dit ik nog. Kennen we die... Ja, dit wel. Harttoeke Tinker, kennen we die ideeën voor het Riethuisplein al? Het centrum van Drachten erop nee inricht. Het wordt een noffelijke plak om te wijzen, maar meer niet. Meer ruimte voor ontmoetingen en meer activiteiten. Het Riethuisplein kreeg er een hader al in. Wie werkt in stap met het plan voor het Riethuisplein uit? Oké. Is hij nog zitten of zo? Wat is dit eigenlijk? Nou, ik ga nog net zitten, maar dan gaan we hier eruit. Waar is dit? Dit is Enerka. Herplaatst. Ben je op de markt geweest? Lekkere droge worst en lekkere koppelingen. Lekkere koppelingen? Ik ga een automaat, ik ga geen koppeling nemen, toch? Hoi, Predator. Ja, wel 2 schermen. Het schaatsen NK afstanden begint zo. Hoe begint het haast? Maar dan begint de NK afstanden dan. Ik denk, ja, ik heel die al wat. Moet je even naar de 8 gaan, is van motorkappen gemaakt, zei hij. Nou, dan ga ik wat van je niet, kijk ja. De koppeling? Ja, dat is de koppelingen. Ja, de koppelingen. Ik denk dat die kibbelingen bedoelt, goed net? Droge worst en koppelingen. Uit de frituur. Gefrituurde koppelingen. Sorry, wat flauw. Flauw, een grapjes te maken, zo meestal zich versprekken. Vertypen in dit geval. Wat zei je? Vertypen in dit geval. Ja, inderdaad, ja, dat... Ja, het is echt zo, we weten het net. De sting. Nou, weer echt nog hier, fruit. Fruit en groente. Wat voor plein willen we? Oh, dan laat de krant weer direct op vakantie. Dan kun je die foto in bezien die we juist te maken hadden. Kun je goed bezien. Juist weer bij een trouwerij aan het filmen. En dan goed is die foto op de vappagina. Zullen we zien? Even zien, er zit Maxi het hand erop en net. Zie je? Wat voor krantje wil je hebben? Nou, alleen maar de krant. Ik was gisteren bij die trouwerij hier. Dus te kijken. Ja, daar was ik bij. Kijk eens aan. Zit te zien. Ik ben er al knipt, denk ik. Ik ben hier met de camera. Ja, natuurlijk. Ze worden net op de voorpagina. Daar gaat het dan net om. Jammer. Ja. Oh ja, dat is juist erbij. Ja, grappig. Wat voor trouwerij was dit? 2 mannen, 1 bruiloft en 24 trouwjurken. Oké, bijzonder. Ja, dat was wel bijzonder inderdaad. Ja.
Ik heb de krant nog niet eens gelezen. Ik lees ook eigenlijk helemaal geen krant hoor. Nee hè? Maar je moet ze wel verkopen en dan moet je wel een beetje weten wat erin staat natuurlijk. Hè? 24 trouwjurken. Voor 2 mannen, 24 trouwjurken. Je kunt wel nieuwslezer worden joh. Dat is gewoon, dat is een dure trouwerij geweest, kan ik je vertellen. Zo, 24 trouwjurken. Dan, Dat is heel uitgebreid. Ja, dat geloof ik wel, ja. Als het zo in de krant staat, dan moet het inderdaad wel uitgebreid zijn, ja. Omroep Friesland was er ook bij. Wat als 2 mannen? Nou, alle media weer in de binnen, de Friese vlaggen. Ja. Ik zet de Friese vlaggen weer erbij. Dan gaat het Dat jij ik daar. Dan gaat het heel kassen, hè? Ik jij niet eens. Oh ja, en de Friese vlogger die was daar ook. Ja. Klopt ja. Erwin en Frank. Ja. Hartstikke leuk hoor. Ja toch? Nee, dan. Nou, succes met de verkoop van de krant, hè? Gaat zeker goed komen. Nou, mooi. We staan even op de markt zien, want we hebben de bakte kappelingen en de acht van de motorkappen. En droge worst. Droge worst, die is hier, denk ik. Oh, daar zit die man weer. Hier, daar rek al. Jongen, wat is dit? Komt me achterna, jongen. Hoe zit het hier? Hoe is dat het? Bist u hier rekening weg? Nee, zeker. Nou, dat is nou uit de richting mooi. Ja, dat doe ik. Ja, maar dit is mijn verste markt, hè? Hello. Oh, dit is die verste markt. Ja, zo ja. Hier echt lekker worden. Tje, die ben van mij. Nou, ben je nog. Dankjewel, jongen. Dit is wel grappig, dit. Hè? Wat zei je? Lekker. Ja, is lekker, toch? Ja, toch. Dat is meer heel lekker jassen, hè? Ja, je houdt me altijd bij mij, dus ik iets zeg altijd. Ik weet niet. Dit is mijn favoriete wassen, dit. Nee. Nee, je had een oren jassen. Translate, alsjeblieft. Hinderjassen misschien, als je rek, hè? Van hinders. Paardenworst, zo, ja. Kijk je te kust en te keur, jong. Te kust en te keur. Opbak de kappelingen. Hé, dankjewel, hè. En dat is een groente in Heidenskep, hè. Oké, hoi. Hé, we zijn weer heen, hè. Zo, nou, dat is iemand in de bossen dan weer. Dat is in de motorkap. Ik kon het in de bossen, ik had een tas met me, hè, Tjeburg. De motorkappen. Dit zijn motorkappen. Wat zei het? Oh, je kunt een bjatje hier voor de band. Wat leuk, zeus. Dit raad. Wat zei ik alweer? Fijne dag, meneer. Oh, wat leuk, zijn die mensen beginnen echt Fries te praten. Leuk toch? Dat is mooi. Ja. Ik moet even die jassen maar ik even in poeder doen. Ja, je tas bedoel ik eigenlijk. Wat zei je? Drachting is het beste. Nou, het laatste dan. Wat was nog steeds? Your last words. Meneer, gekke dress in de buurt, pas op. Oh, gekke dress. Oké, nou, ik weet niet wat het is, maar wat nou? Aparte mensen in de buurt is dat voor mij letterlijk vertaald. Oké, aparte mensen. Nou, we zullen het zien, jongens. We weten het. We gaan even bij de motorkap zien hier. Dit ben de motorkap. Ik zie een Fiat inderdaad, Suzuki, Toyota, Opel, Renault, Citroën. Dus hadden we een motorkap, maar hadden ze een soort van keuzedruk maken, denk ik. Toch? Ja, omdat die auto vrij werd hier, is dit een beetje een knipoog naar de mensen van... er staan nog wel auto's, maar dan niet meer in zijn geheel. Dat was het idee, begreep ik. Je bent echt zo'n tourguide inderdaad. Ja, deze is in de sluisfabriek gemaakt, dus ik had voorinformatie. Dus die... Ja, want je hebt de sluisfabriek, hè? Daar zitten van mij al je keuzers. Ja. En daar zit toen van werk bij de bedrokers. Een beetje wat de Blokhuis Spoor, denk ik in Ljout, vroeger ek hier. Ja. Wie dat het nog is, maar dat zit ik op de bedrokers. Ja. En dat zit hier in de hoe heet het, de sluisfabriek. Ja. Klopt, ja, en de biertest dus van Wilmer, waar jullie net waren. Dus dat komt altijd samen in de sluisfabriek. Dat was inderdaad waar jullie net, van de biertest. Dus het is gewoon een rondje in Drachten. Nou, dit ook, 2 rondjes. Ja, wat leuk, zeg. Had er al een mooi shot van maken, Bram? En Drachten is ook DR8, een museum ter achten. Dus heel veel met achten. Dadaïsme is ook heel veel met achten. Maar goed, daar weet ik niet heel veel van. Dadaïsme. Laten we het even maar net in doeken. Wat weet ik van Dadaïsme? Ik weet het, Duchamp. De wc van pas maar op je portemonnee, want ze komen al achter je aan. Want er zit het vol in, dus dat ze mij nemen dan... Oh, gaat droge wassen. Ja, droge jasten. Hak hem nog? Ja, voor mij hak hem nog, hè. Ik ga hem nog in de boezen. Even zien hier. Voor de auto correct, met kappeling. Ja, wat is met kappeling nou dan? Met het kibbeling of niet? Kappelhof. Ze willen even zien. Om weer de Friese vlogger te zien. Leuk die toelichting, zei Laura V. Nou, wat fijn. Dan voeg ik toch wat toe ook. Dat is, ja, ik weet het al net. Nee, verder is het... Ja, dat is ook ongeveer wat ik ervan weet. En dat hij dus in de sluis gemaakt is en dat hij hier geplaatst wordt. En dat mensen niet altijd leuk vinden dat ze hier niet met de auto mogen komen. Nee, dat is een beetje wennen, hè? Verandering is altijd een beetje spannend. Ja, maar wat advies doe je ervan? Doe best niet wennen van Drachten. Het is hier nou autovrij, is dat beter? Drachten had niet echt een plein. Een gezellig plein waar je dingen kunt organiseren. De kade was het een beetje, maar... En dat is wel een beetje het idee wat hier moet gaan komen. Dus dit is de tijdelijke inrichting, wat ik begreep. En de daadwerkelijke inrichting komt later. En
Ik weet niet of deze hier dan blijft staan, dat is nog onduidelijk. Maar eerst was heel veel mensen, oh stom. En nu steeds meer mensen, oh ja, dat is eigenlijk best wel leuk zo'n nacht. Jongens, ik praat hier even met Maurice Hamming. Had ik een heel mooi YouTube-kanaal. Dus mocht je een fan wezen van Maurice, dan maak ik hele mooie video's. Bijvoorbeeld sneeuwschuiven met Maurice. Ja, de hit hè? De hit. Ja. Die gaat af en toe wel eens naar het Noorderlicht. Dan maak ik er hele mooie foto's. En ook video's van dat er op ziek is naar het Noorderlicht. Wend hier in Drachten. En had dus ook een YouTube-kanaal. Hoe heet gewoon Maurice Hamming, toch? Ja, niet gewoon Maurice Hamming. Nee, niet gewoon. Ik ben geen zanger. Ja. Het is gewoon Bram, die zit achter de camera. Maurice Hamming, dan vind je het wel, ja. Oh, ja. Ja. Nou, leuk. Ik hoop dat er een paar volgers nog ook over spreken. Zo collab dit bijna. Ja, precies. Ja, bijna wel, ja. Alleen ik ben nu niet aan het vloggen. Dus dan had ik eigenlijk ook een camera mee moeten nemen. Nee. Ja, dat komt maar goed. Dan maak ik niks. Het meest kent op ziekje, Maurice Hamming. Voor de behind the scenes. Ja, en nu maak je inderdaad een paar foto's voor de behind the scenes. Hartstikke leuk, dankjewel. Ja, en de kibbeling staat achter je trouwens. De kibbeling of de koppeling? Dat weet ik niet. Moet je vragen of zo'n de koppeling? Sorry, ik wil het ophouden nou. Ik vond het te grappig eigenlijk. Nou, leuk. Motorkappen. Twingo, een motorkap van Renault Twingo. Ja, maar ik het ken. Het zijn politiemotorkapjes, toch? Ja, dat is toch van een politie? Ja, ik zoek tegen een politie. Bovenaan. Die is er speciaal komen brengen, inderdaad. Die was kapot. Die kwam van het schadebedrijf, dus die hebben ze gedoneerd. Ik vind wel een beetje van alsof je doet van ik weet er niks van, maar ondertussen weet je gewoon alles. Nou ja, ik ben niet initiatiefnemer. Die kan er meer over vertellen. Nee, dat is weer. Maar er is er heel soort van. En je oh ja, hier staat de kabbeling. De kabbeling? Op een gegeven moment staat de kabbeling. De kibbeling, denk ik. We kennen er meer mensen hier binnen. Misschien kan iemand vrij hier. Even zien. Ja, dit is de Raadhuisplein. Mensen hier is blijkbaar dit weer vroeger reden hier auto's, maar nu is de auto vrij. Voor de benen al je batters dingen. Zo? Maar goed, er was een markt natuurlijk, dus je weet niet wat er nog in markt is. Weekend doet er een uurtje op, maar dan zat ik wel. Ja, maar prima wijze om je te vertoeven. Iedereen zit hier in een rij blijkbaar voor de hen. Voor de pikken. Zo. Iedereen zit in een rij voor vinden, maar een mooie Friesland muts op zoek wel. Een rijstien, iedereen zit in een rij, hè? Dan geef ik ook met een rijstien. Ja. Gezellig. Ja, gezellig in de rij, denk ik maar even. Hè? Ik kan me vreden. Waar staan we weer in de rij, meneer? Hier, van de kippenboer, hè? Oh, de kippenboer? Ja, zeker. Die had de beste kippen, deze? Ja, deze wel. Vooral zaterdag, hè? Ja, ik zou rijden, het valt wel op. Maar als die mjaas komen om zo, of zij door? Nee, zij achter worden. Zij door hem jaas om. Achter worden. Dan staat hij al in de rij hier? Ja, dan staat hier de rij 3 keer zo lang. Voor mjaas betiert of voor de kip? Ja, klopt. En stel je weer een mjaas dan betiert? Ja hoor. Of kom je weer 2 keer dijs? Soms wel. Ja, hè? Ja, maar wordt Vietnam maar nog een keer, hè? Maar wat is dan zo bijzonder aan de kippen van deze man? Deze man die heeft een kwaliteit en een goede prijs. Nou ja, dat is vaak de combinatie wat, hè? Ja. Zeker. Die komt uit Ermeloos ook wel. Ja, hij komt net erbij. Dus hij is elke zaterdag en hij gaat die jongens rijden naar huis. Ja, inderdaad, ja. Leeg. Ja. Oh, de kip ben dan weer verkocht. Oh, ja, een hoen ergens, maar... Nou ja, maar ja, jouw plakje is nog hartstikke vergangen, denk ik, maar... De vriendin, hè, die gaat wel trouw. Oh, de vriendin wil in de rij staan. Nou, dan maar de vriendin maar achter mij. Doba. Nou, bij ze nou, tegen de dag voor deze taaljochting. Want Jen, hè? Ja, want Jen, hè. Succes met de kip. Lekker eten. Zullen we even een foto maken? Maar een foto, zo. Hier, even staan. Wat zei het? Een foto met jou. Ja, natuurlijk wel. Jawel. Zullen we een foto maken? Ja. Nou, super, hè. Dankjewel. Alsjeblieft. En waar ben je toe? Wat? Wie ben jij? Ik ben Nidal. Sorry? Ik ben Nidal. Oké. En waar kom je vandaan? Uit Syrië. Uit Syrië. En woon je hier in Drachten? Ja. Hoe lang ben je hier al in Drachten? Bijna 8 jaar. In Drachten of in Nederland? Ja, in Drachten. 5 jaar of zo. Hoe is het hier in Drachten? Heel goed. Leuk? Ja. Nou, goed om te horen, hè. Ja. Ga je ook naar school in Drachten? Ja. Oh, dat is, Ik zat vroeger in de Heeghof, maar nu in Noordkracht. Leuk om te horen, hè. Nou, veel plezier hier in Drachten. Doei. Oké, doei, hè. Met een foto hier even. We willen een foto van jongen hier. Ongelooflijk. Café het Raadhuis, hier ook nog. Wat zei ze toen? Dat is hartstikke populair hier. Wat dan? Vind ik. Oh, dat zei ze gewoon zuiver. Oh, ik denk, huh? Wat hebben we nou mooi... Wat roept het je lekker? Heerlijk. We hebben nutten. Oh, nutten. Die mos in nutten, die ook snel.
Eduard, ga de mediamarkt binnen. Nou, daar had je zin in, ik ga niks neder, joh. Eduard, wat hast je in je kippenkap? In je kippenkap, maar. Hier. Ja, hier, dan laten we maar in beginnen. Dan kun je dat nooit groeien tot 12 misschien. Dat ding thuis. In kippenkap? Ja. Nou, goeiedag mevrouw. Dag meneer. Wat ik hier heen mevrouw? Wat zijn jou? Wat ben je onderwijs net aan? Ik ben onderwijs naar de Kroden. De Kroeden? De Kroden, ja. En wat voor Kroeden wil je gaan? Weet je dat ook al hier? Oh, ik maak een YouTube-filmpje. Oh, nee. Ik vind het voor goed zo. Ja, oké, nou best. Nou, succes met de Kroeden, hè? Ja? Ja, wel. Zit je op de YouTube of op iets anders? Nee, op YouTube, Friese vlogger. Oh, mag... Zo, zit je wel. Mag ik een foto van... Zo, mag ik maar een foto? Ja? Zo, we zijn elke film, hè? Wat hebben we, ik kan in ieder geval de reactie moeten lezen. Eduard gaat mee, maar binnen mensen interviewen, staat Bad Sport. Nee, dat mag maar net. Ze weten niet hoe snel ze erbij moeten zijn voor een kip zonder kop. Nee, inderdaad, ja, goed, zit ik in hollen maar op, nee. Ik kan nog een kip mijn hol opeten. Nou ja. Voor superchat, zei hij. Je had er ook eens voor superchat. Ja, sure, voor superchat dan ben ik natuurlijk uit de porn voor dingen. Hè? Dat mensen nog bepaalde verzoeken hebben. Dan moeten ze nog een beetje superchat erbij natuurlijk zetten om het weer te maken. Hè? Ja. Je kunt natuurlijk net samen alles doen. Ben ik het wel mee eens. Ja? Ja. Maar we doen eens een voorbeeld dan. Even zien. Raadhuiscafé. Oh, dat is hier. Ja, het Raadhuiscafé zit hier. Ja, dat hier. Nou, ja, dat is wel meestal ben. Kom jij daar wel eens Maurice in het Raadhuiscafé? Nee, eigenlijk niet. Nee. Bewust niet? Of, Oh nee, niet bewust hoor. Nee. Ik kom sowieso niet heel vaak. Kroegenverbod in Drachten. Algeheel, ja. Nee, niet heel vaak. Ik ga meestal gewoon ergens bij iemand thuis biertjes drinken. Vanavond eentje van Wilmer trouwens. Speciale... Ja, Wilmer zei al dat jij helemaal hooked was aan het bier nu. Ja, en heeft hij daar nog over zijn speciale mixture... had nog een testbatch, was hij mee bezig. Nee. Het was een Nijpa met een... Het was een sour geworden. Een Nijpa met frambozen, iets geïnfused. Ja, misschien ben ik het vergeten, maar ik geloof niet meer. Dan moet ik een stream even nakijken. Inderdaad. Ja, inderdaad, ja. Nou, waarin een video gemaakt, die gezelligheid, ja. Gezelligheid, hier had ik nog sokken. Sokken, hé. Oh, ja. Oh, die mevrouw die doet een belje, jongen, hier. Die met sokken, joh. Wat raar om daar in te tunen, zo niet, maar de microfoon erbij. Terwijl die vrouw een bijen is met je van wat voor zakken maar staan. Goedemiddag. Het Raadhuis, Café Raad, het biljart. Goeie meneer. Hoi, kom binnen. Leuk dat je er bent. Alles goed? Wat zit je haar leuk? Ik zit net koffie. Ga zitten. Koekje erbij. Wat een verhaal, joh. Ik zet net koffie. Ga zitten. Koekje erbij. Bevoorradend verkeer toegestaan. Oh, dit is een graancirkel. Daar heb ik ook al wat van, ja. Dat wie ik misschien een goed restaurant zijn. De graancirkel. Dan moet ik nog maar in het Carleon dat ding, want daar had ik het hele Carleon aan het is, jongen. Wel het minste stukje Drachten. Wat zei je nou? Het is wel een beetje de achterstraatjes van Drachten die je meepakt. Dat moet ik ook zien, hè? Moet ik een beetje, de rauwe randjes willen we het ook even zien, hè? In Leeuwarden pak ik ook altijd de rauwe randjes mee. Dus, dit is een stukje rauwe randje hier. Dit is juist een dikke hier. Goeie. Hoi. Dit zijn nou de rauwe randjes van Drachten, jongens. Hier gebeurt, achter de Van Haren. Ja, je zit gelijk wel. De rauwe randjes van Drachten. Denk erom, keutels. Kak. Ja, je zit wel, jongen. Doe je gelijk een stuk binnen hier. Goeie. Hoe is het met jou? Hartstikke goed. Ja, hoe is het met jou? Ja, echt heel goed. Ga je hem wel trots trouwens niet meer in het rauwe gedeelte van Drachten herinneren? Rauwe? Ja, dit is het meest rauwe gedeelte van Drachten, Gert. Nee, ga ik net teruggaan. Nee, hè? Nee, wist ik niks van. Is dat zo? Ja, onbewust maar het rauwe gedeelte van Drachten instapt. Ja, levensgevaarlijk hier. Ja, waar kom je al bij? Het Rottervallen, je dichtbij. Oh ja, en wat vind je van Drachten? Ja, prima. Kunnen we mooi even snel rennen, dus dat scheelt. Oh ja. Fiets? Nee. Dus kijk wat ik had nou. Kort? Ja, kijk wat ik had. Oké, ja, dat ken ik, ja. En gevaarlijk nou het letters, hè? Ja. En je moet nog even stappen op elkaar neer? Nee, te gevaarlijk, hè? Echt wel te gevaarlijk. Echt te gevaarlijk. Rauw, hè? Ja, het rauwe gedeelte van Drachten. Het rauwe gedeelte van Drachten de Kaan. Ja, en waar is er nog op stap dan bijvoorbeeld? Meestal ga ik gewoon in het warp.
In Rottevallen? Ja, naar het kroegje. Ja, je mag maar een keer daar komen. In Rottevallen in de kroeg. Hoe heet die kroeg? Café de Lids. Café de Lids, van in het waterting wat daarin is. Ja, dat is bij. Ja, klinkt goed. Nou, shukje. Tegen dank voor de uitnodiging. Ja, je merkt hè. Oké, hey, wat Jen, hoi. Zo, dit denk je erop. Jongen, wat laat je in een product? POEP. Gaat zien, daar iets is. Zo'n 100 toilet hier, man. Het 100 toilet is hier. Het 100 toilet van Drachten. Hoe is het stred hier? Ik heb geen idee. Zouden die de naam moeten stred doen? Ik kan er gewoon voorbij gaan of zo, op een andere manier. Want dan ga je er daar niet keer. Ja, dan ben je daar. Nou, dan denk ik aan de rechterkant de Karel Jan. Hé? Ik snap er niks van. Was dat een mooie reactie? Nou, hebben we nog een mooie reactie? Maar ik zeg, nee, kom ik het. Hier trouwens ook een leesjongen trouwens, in die op de iPad. Dat valt me wel vies uit. Waarom gaan er geen treinen naar Drachten? Omdat zelfs de NS denkt, laat maar zitten. Is dat een grap of zo? Ik denk het. Een soort van... even naar Rinus Woutmans. Ja. Bliksem, geen heim naar Ljout, eerst maar een pilsje drink. Ja, misschien wel wat ze dat zeggen. Ik weet niet. Je naar een markt zegt, hè, om 11 jaar en dan eindigen of beginnen met de besjus natuurlijk, hè. Bij marktzicht. Die is denk ik, als in de buurt zoekt, denken. Hier aan het einde, onder het carillon door en dan nog één verder en dan links. En dan links, ja. Ja, die hoenderstront, die kom je er niet. Ik kom, oh ja, geuren hier. Ja, had iedereen instelling ook, misschien ik zelfs wel. Want het ben nu te geuren en dan hebben we poepgeuren en dan kappelinggeuren. Kipgeuren, wat een Drachten, museum Drachten. Die komen ook wel eens tip en de ding is voorbij, want dan moet ik even bellen. Oh nee, hoe net ja. Nee, dat is weer helaas, je wordt links lezen. Wie net is het alleen daar dus. Denk ik toch? Ja. Nou. Ga ik nou data is misschien voor jou. Ik kan mijn level van data is maar jou begonnen. Brasserie Oud Zuid. Cafetaria Lunchroom De Haan. De Douglas. De Cecil. De Hemmes. Jak en Jonas. Nelson. Ja, Nelson Mandela staat in de winkel is gewoon. Nelson zelf net met, denk ik. Lingerie die echt past, dat is ons ding. Nou, dan mag ik daar maar eens in. Want ik ga de laatste tijd weinig lingerie die me echt goed past. Oh, ik denk Biden helpt, maar dat is binnen. Ik denk Biden, ik denk die president, die oud-president Biden helpt, maar die helpt net zoveel, ik denk al. Want het is binnen. Dit ben ook geloofsovertuigers, denk ik. Ik weet het net, binnen helpt. Nou, dit is nou het carillon. Ik had nog net, jij trouwens. Wanneer gaat het carillon, Maurice? Wanneer kunnen we hem horen? Als het goed is over 7 minuten. Als het goed is elk uur. Was het altijd. Dus ik denk nu ook. Als we nog bidden dat er wat jadder begint, dan komt het misschien wat jadder. Ik kan het altijd proberen. Bidden helpt misschien maar wel vast, maar hoe slag dan? Bidden helpt, maar ik weet niet precies wat het doel is, hè? Bidden helpt. Wacht hier, jongens. Zo'n minuut, jongens. Dan krijgen we de carillon. Kun je nog even bij de drachtste Oh, we krijgen weer de drachtste veert zien. Ja, zullen we daar even zien? Dit is nog de drachtste veert. Oh, ik stem tie wrap. Oh. Oh, is het paien? Paien? Een paiendij. Het ziet er wel ongelooflijk glad uit hier. Het liedje van de kast toch, een paiendij? In een paiendij. Nee, dat hoort soms toch? Een nijendij, dat toch? Paaien. Oh, maar was ook eens een omrijtje. Dat had dan soms bij sommige beelden. Hè? Dan was het eens een omrijtje en dan... Ja. Ik hier het wel een keer. Ik ben een keer in New York. Hè? New York is deels Strom Free is eigenlijk sticht, hoe moet je het zeggen. Peter Stuyvesant. En die noemden ze dan in Amerika... Hoe noemen ze Peg Leg Piet volgens mij. Die een houten been, die man. En hier is zo'n standbeeld van Peter Stuyvesant. Die komt trouwens uit Piepergeer. Maar dan zegt we dat zien houten voet weer hier en dan een beetje verbronst, hoe moet je die nemen. Hè? Want iedereen die pakt dan blijkbaar bij de houten poort bij. Hier bij de poort, hier bij de poort. Julia haar borst in Florence, is dat geloof ik? Dat schijnt ook geluk te brengen. Als je haar hand op haar... Van het beeld trouwens. Niet een echte Julia nu gewoon zo doen. Maar op dat beeld schijnt dat ook geluk te brengen. Het schijnt in principe bij alle vrouwen zo te zijn, heb ik gehoord. Ik ga het vanavond proberen. Dat geeft geluk, jongen. Het wil niet zeggen dat het heel tijd geluk brengt, maar tijdelijk wel even. Ja, heel tijdelijk. Tijdelijk geluk. Je moet hem aan een bolletje geven.
Ja, op een paar, ja, dat tenminste. Maar ik zie nergens een soort van plek waarvan ik denk van... ja, misschien kan ik beginnen. Ja, je moet eer even, zei Friemel niet zo. De eerfriemelaar. Hoe neus? Nee, dat werkt het niet. Nee, dat werkt het niet. Even sleutje, man. Hier is dus het dragste veert, meisje. Het dragste veertplan. Waar kent het net? Knisperende... Ja, denk erom, dat ik leid, jong. Hey. Ja. Moet je net op een plaat gaan? Nee, dat is net handig. Nee. Was het nou het vol net? Oh ja. Ja. Ja? Gaan we het nou het vol? Hebben we nog wat reactie van mensen reageren? Op het moment. De koppelingen, jonge koppeling op menu. Koppelinggeur hopelijk niet. Nee, koppelinggeur dan gaat het niet goed. Nee, dan... ik hou hem wel stil. Sorry voor de tipfout. Voor de tipfout? Is dat een grap? Dat is ook een geniaal grap dan. Godverdorie. Hey, zie je. Leeuwarden vind ik leuker om te zijn, eerlijk. Maar voor de diversiteit prima. Nou, zo, hè? Ja. Dat is een hele goede gedachte, toch? Je kan inderdaad ergens oors fan van wijzen, maar dan toch leuk vinden dat je ergens oors even jongen, hè? Verandering van spijs. Doet eten, hak wordt zet. Want je de rest van je leven alleen maar in jouw wijzen mochten. Ja, daar ben ik net blij, denk ik. Hoe bliksem ik hier? Ik ga op plaatje. Ik denk er echt om. Godverdorie, dat is het best eens. Ah, ik ga nou een soort van airbag, hè, van die droge jasten. Dat ik op de droge jasten vallen. De droge jasten hier met valbrutsen. De droge jasten wel een smots waarschijnlijk, maar goed. Hè? Wat hij leven, de regen steken op een paar droge jasten. Wat in de maag je kapot. Ja, daarom. Ja. Hoe een droge jasje aan het? Dat vuistje? Nee, het vuistje. Nee. Ik kan het wel uitdelen, de droge jasten hier. Ja. Zit ik al militair, komt je nog eens, denk ik hem, hè? Commando. Hier vorige keer hier een commando, hè? Dit is ook nog. Dit is een... De oorlog heeft begonnen, is de eerste militair. Die... Op een fiets. Ja, op een fiets. Ze komen op een fiets. Binnen helpt. Ja, ik ga net zoveel zin om mijn geloofsovertuigers te praten, nog in ieder geval. Ik weet net, zal even goed wezen, maar ik ga net zoveel zin doen. Oh ja, Carleon, hè? Wie moet even watchen op Carleon, hè? Dat is nog 12 minuten. Dus wacht je hem. Misschien kunnen we met je praten ondertussen, voordat Carleon begint. Even shit, misschien... Hallo. Wie wacht je dat Carleon begint? Oké, dan is het goed. Ja, dan is het goed? Oké. Dan is het goed. Want anders zie ik die wijslijn. Een skop in de sack. Wat zei je? Een skop in de sack, denk ik. Nou, even net. Nou, hij is bediend. Mooi, hè? Heel mooi. Ja, heel mooi. Geweldig. Wat mooi, hè? Ja, hartstikke. Wat mooi, hè? Zeker. Ja, prachtig. Wat een genietmoment. Mooi. Mooi, hè? Maar is het nou een bekend versje, net? Ik zei, is het nou een bekend versje? Net? Nee, net echt, nee. Nee. Maar mag ik dit van kennen dan? Nee, je bent wel een beter bekender versjes. Ja, ik herken zei ik net, nee. Nee. Hoe gaat het dan? Ik weet het ook net. Geen idee. Ik weet het ook net. Nee, nou ja, dan verder zijn. Dan ben je 4. Ja, nou, nog een verbetering. Ja, Sahi, wie precies om 1 uur weer de kleur. Of 2 uur, dus 2 uur. Ja, Sahi, ik snap hem nou. 3 keer slijn had het nou. Hij begon precies zo betiert voor 2 uur. Precies om 2 uur slaan komen. Nou, ik snap hem nou. Het is me even duidelijk.
Een beetje hetzelfde als mij. 4 en 5 maaien, toch? Of 4 maaien, mij dodenherdenking. Ja, ik snap die vergelijking wel. Ja, inderdaad. Dan begin ik met die trompet te spelen. En op een gegeven moment dan is het precies om 8 uur. Dan ben je 12 minuten stil. Ja. Kom op het meeste deel trouwens even zo goed. Oh, de maat is deze. Dit is wel druk. Dat is druk hier. Prachtig, we gaan helemaal van pet op. N34, weet je dat? Oh, de hunebed. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Wat voor pet ga je op? Een mooie. Nou, dat is in ieder geval wat zeker is, ja. Maar wat zit erop? Dat je ook kent al lezen, of net? Ja, ik kan wel lezen, ja. Hunebed Highway, N34. Ja, die heb ik in de rente gekocht in Liesdorp. Ik vond het fantastisch. Daar heb ik hem gekocht. Ja, snap ik inderdaad. Ja, ik kreeg een pet, ja. We gingen op fiets op vakantie in Drenthe en mijn oren pet weer fot. Dus dan heb ik meegekocht. Chris? Ja, dacht ik. En het is nou waar om pet op te halen. Pet er waar? Pet er waar, ja. Nou, prima. Ja, okay. Succes, hè? Ja. Hoi. Ja, dat is wel een beetje vreemd naar het bekende wij inderdaad, ja. Dat hier ik wel lezen kan, dat hier ik al lezen eigenlijk. We willen een stukje verder, denk ik maar. In het prachtige Drachten. Maar is dit nou een beetje de hoofdwinkelstraat, Maurice? Ja, dit is wel waar de meeste, in ieder geval de grote winkelketens zitten. Ja. Vaak zie je het in de zijstraatjes, of aan het einde, de wat meer de kleinere winkeltjes. Hier gebeurt het. Ja, hier gebeurt het. Oh, ja, hier hebben we een Olympia-tent. Ja, ga ik wel een Olympia gewoon, ja. Jeetje. Ik doe een Olympia's krijgen. Streetfood. Nou, ja, gewoon. Wat had deze meneer eten? Goeiedag meneer. Wat ben je om te eten? Ik versta u niet. Ik ben hier als toerist dus. Oh, ik ben als toerist? Ja, oké. Oh ja, nou, dan wordt het niks. Sorry. Wat is dit voor iets apart, joh? Wat is dit, joh? Met zo'n knopdruk of zo? Volop voordeelwerking. Ja, met zo'n knopdruk, denk ik. Of een loeken? Wat is dit? Ik weet net. Wat is voor apart? Een soort glory hole of zo. Ja, heel vreemd niet. Laura is er net meer, denk ik. Die is... Laura, dat vind ik heel dramatisch. Is Rederie nog aan het chant, denk ik. Oh, ja, is Rederie nog aan het begonnen? En dan was hij naar beneden scrollen, denk ik. Dit is onze... Even bij Uduna kijken. Nou, we hebben wel eentje erin, denk ik. Hè? Nee, ik wil goed zeggen. Goedemiddag, Eduard. Goedemiddag, Sander. Hallo. Wat hebben we nog meer? Zo nu en dan ligt er wel eens een auto in de Drachtervaart. Oh ja. Ik moet eens van lezen. Ja. Even bij Rinus, het woordmondje. Waarom krijg ik nu spontaan zin in een frikandel mayonaise? Iets triggert mij. Ik ga dit nog een frikandel hond, dat per se. Wat? Ik ga dit nog een frikandel hond, toch wel? Nee. Ja, misschien, ja. Ik weet het niet. Ik weet het niet meer. Jolan, ik in de chat. Oh ja, leuk. Nieuwe brillentrend. Zo, je mag wijzen voor een nieuwe bril, denk ik. Bij de Bangma-optiek. Nieuwe bril. Hier, kijk eens, nieuwe bril. Een keertje. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Nee. Oké. Oh, kom je toch? Wat in het rauwere gedeelte van Drachten, denk je? Denk ik. Goeiedag meneer, mag ik je wat vragen? Nee, dank je. Ah, dat weet ik niet, jongen. Het is Intertoys, druk hier. Goeiedag, mag ik je wat vragen, mevrouw? Nee, dat is nog het minder hier. Ik weet net, er zit nog in een gedeelte nog een keer. Zo ik dit zo'n vrouw wat vragen. Oh. We blokkeren jou een beetje, had ik het idee. Ja. Sorry, ja, we rennen net zo hut natuurlijk. We struinen een beetje. Ja. Struinwaar. Die nemen de tas, die wil wel. Die nemen de tas, die ken je wel? Ja? Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Nog eens. Waar ben je ook? Ik ben Gerben. Gerben? Ja. Gerben uit Drachten? Uit Drachten in ieder geval, ja, zeker. U bent een echte Drachter? Nee, net geboren en getogen net. Nee, maar wel, je hart is nou wel verpand om Drachten? Ja, zeker. Zeker. Wat maakt Drachten nou zo uniek dan? Het is geen stad en het is geen dorp. Het zit er krek tussenin. Dat vind je fijn? Dat vind ik prettig. Ja, zeker. Een sterretje de grut, een dorp de lied? Nou ja, kijk dat. Kijk dat. En we hebben ook best, we gaan een tas vol zoeken. Ja, nou valt mij. Ik ben treebal en ik kom kijk van de Merkenwij. Oh, heb je honger? Ja, eigenlijk wel ja, maar je hebt alle twee opeten, hè? Nee, sorry, jullie zitten domme vragen, dit had ik maar gehoord. Wat zie je dit weekend aan het doen? Ik geef mij hem een paar biertjes van jou. Oh, je bent een biervriend. Ja, zeker, ik ben een biervriend. Misschien... Net als een biertje van Wilmer.
Wat zei je toen? Met dus dat biertje van Wilmer. Oh, je hebt jongen Wilmers in bier in zit je. Ja, we zouden een channel dat ergens een smaken, ja of nee. Ja, inderdaad. Maar wel echt erachter bier dus dan. Ja, zeker. Ja, in dit geval wel. Ja. En wat spreekt je zo oen in bier? Wat vind je er zo lekker hoor? Ja, nou ja, het is alleen een bier, of het is natuurlijk een proto speciaal bier. En ja, die verschillende smaken ja, eigenlijk ontdekken, dat is wel leuk. Leuk om te doen. Ja. Nou, leuk om te doen. Dus jongen een gezellige jongen, had ik wat erop. Dat wordt de bedoeling. Ja, Zeker. De runner-up van het bierfestival. De runner-up van het bierfestival, niet van de afgelopen keer, maar die keer daarvoor. Was hij tweede geworden. Je probeert ook wel aardig goed, zeg maar. Ja, ik ging proto mazzel, denk ik. Maar ja, dat gang voor spoedig. De mazzel wat dan? Je ging gewoon goed gakt. Ja, want we gingen niks oefenen van tevoren. Dus ja, gelok. Maar ja, dan mag je een beetje heen leven, hè? Ja, dat klopt inderdaad. Helemaal gelijk, ja. Ja. Nou, prima, dan een soort willen voor jou. Ja, nou, dank u wel. Hetzelfde. Ik denk dat je hem nog wel in rook in had, hè? Ja, we zullen weer aan op mijn markt, denk ik even. Nou, gezellig. Dan zoek ze geniet ervan. Nou, dat zullen we doen. Okay. Best nou, dank u wel. Hoe is het? Ik zie je vanavond. Hey, dat is hoe is jongen? Ja, het is draag. Goeie vrouw, mag je wat vragen? Ik ben touw naar je bril. Waar haal je bril bij? Ik kom uit de Jouwer, dus die komt hier net bij. Nee, dat u drachten? Oh, die had geen drachterbril. Een drachterbril? Ik wil een drachterbril hebben. Ik wil gewoon naar je bril gaan, ja. Ah, goeiedag. Hallo, mag ik dit vragen? Nee. Sure? Ja, ik denk al nee. Ja. Hey. Oh. Goeiedag. Hi. Zo van een vriend van mij. Zo daar zit het café. We kunnen een licht stukje staan, dan rennen we er samen heen hier, denk ik, hè? Moeten we nog eens reageren? Ja. Even zien. Hier het grote scherm voor zet Bart. Daar is genoeg, jongen. Nee, Jacobi is al 2 jaar weg, helaas. Jacobi? Ja, dat was een hobbywinkel. Oh, de hobbywinkel Jacobi daar nog? Rotterdam. Dan kan hij beter naar Parkzicht. Marktzicht. Die Vodafone is klantonvriendelijk. Oké. Binnen het westen. Die lumpia is lekker, met hete saus. Als je doorloopt, heb je zo dadelijk aan je rechterhand Smoek. Een leuk winkeltje met een leuk concept. Wil je al voorbij dan? Smuk. Smoek. Smak. Nou, ik denk dat het daar ergens is. Dat denk ik, ja. Ik denk dat we er voorbij zijn, hè, Smoek. Ik denk het ook wel, ja. Wat hebben we nog meer? Smukke broodjeszaak met heerlijk belegde broodjes. Goeie. Beste Balenkenbrood. Beste Balenkenbrood, is u drachten? Daar zit ook Smukke. Smukke broodjeszaak. Sorry, ik zei het nog heel vaak. Ik ben een beetje al uit. Rust aan, denk hier op het bankje hier. Hè? Ik kon rusten zo gewoon. Het Franse pleintje heet het. Wat zei je dan? Dit is het Franse pleintje. Franse pleintje? Oh. Nou. Ça va? Bonjour. Bonjour, ça va? Wat zijn jou? Ça va? Nee. Het is het Franse pleintje, heb ik begrepen. Ik denk, praat even Frans. Ja, maar ja, ik ben geen Frans, hè? Nee? Nee. Ik ben echt een Fries, hè? Oké. Je weet ik net toevallig Frans. Nee, ik net. Jawel? Nee, ik niet, nee. Oh, je wist nog wel het Franse pleintje weer. Ja, maar wij zijn al 40 jaar, hè? Dus, Oh, je bent al 40 jaar in Drachten? Oh, nou, hoe bevalt dat? Ach, gewoon, het wordt gewoon, hè? Ja, hè? Want waarom kwam je weer 40 jaar naar daar dan? Burg. Philips? Nee, Eda. Eda? De Eda? Die oude winkel nog? Ja, die oude winkel, ja. Maar ik ben geen oud man, hè? Hij oude winkels. De Eda, ja, dat kan ook vroeger van mijn Wolles inderdaad. In Burgum dan volgens mij, maar... Ik ben hier in de Twa. En dan werd ik toen komen. Daarvoor ben ik in Leeuwarden. Ja, nou, dat kan je wel goed. Even zeggen wat nog verschil is tussen Leeuwarden en Drachten. Nou, Leeuwarden is echt een stad, hè? Dit is nog een dorp, hè? Dat is het verschil. Eda dus, ja, jeetje. Vroeger wat ik zei in Burgum, ik zei Eda, ja. Ja, maar er zijn 400 winkels in heel Nederland. Dus, Wat is het letter winnen, de Eda? Wie is letter Super de Boer of wat wie dat? Kom maar, weet ik volg wat. Ja, de letter is maar Super de Boer en dat kom maar winnen. En toen ben je om terug C1000. C1000 heb ik nog al. Ja, en toen is C1000, die is om terug Jumbo. Ja, ik ben nog even Jumbo's. Jumbo's. Zo zit het ongeveer. Weet je net, al die namen die zijn al verdwenen. C1000 besteed ik het meer, dacht ik. Nee, er is niet meer. En FIFO is er meer. Oh, de FIFO, ja, is dit nog? Ja, gewoon hier vroeger van die stripboeken van, weet ik wel. Nee. Sorry? De VG. De VG, wat is dat? Ja. Dat weet ik zo'n kruidenierswinkeltje.
en de Sperwer en de Attent. Een attentmarkt had ik ons van ja. Ja, dus dat zijn al hier nog hele oude winkelformules. Maar De Max is of zo, is dan in de Max is of zoiets op een gegeven moment? Dat weet ik net, Max. Max is een praxis. Max is... Ja, de praxis zit er nog wel. V&D? Nou, die kan lang niet meer. Eda weer een onderdeel van V&D. Oh ja? Ja. Vroom en Dreesman? Ja, Vroom en Dreesman. En Toro, dat wie dat toch niet toch? Hoe? Toro. Wat is dat? Toro, dat is weer een onderdeel van Eda. Daar wil ik niet onlijk voor. Nee, het was een hele grote stier. Kijk, een Red Bull wat nog het. Dat weer de Toro. Wat de stier doet voor de koe, doet de Toro voor mijn moe. Oh, dat weer de slogan? Ja, dat weer de slogan, ja. Je kent de slogan zelfs nog. Ja, ik vond hem mooi, dus ja, die ken ik nog. Ja, ongelooflijk, zeg. Ja. Ja, nou, best. We zullen er even verder zijn. Tegen dank voor deze informatie. Oké, en waar zit je hem op? Op YouTube? Ja, YouTube, de Friese vlogger is het. Oké, nou, zullen we eens even zien. Ja? Ja, best nog. Nou, tegen dank, hè. Nog een dag, hè. Hoi. Die man, ik wil eens interviewen. Heel lang niet al een keer. Hallo meneer, mag ik je wat vragen? Wat wil je me vragen? Nou, ik ga jou heel lang niet al een keer interviewd, volgens mij. Voor wat net? Dat kennen ze, ja. Die Koster Tiller. Ja, ja. De brei van Koster Tiller. Nou, je dat nog herinner je? Ja, ongelooflijk, hè? Dat is, hoe lang is dat lien? Nou, wel 15 jaar, denk ik. Ja, heel lang lien. Ja, moet je niet met die praten? Nee, dat weet je wel, maar jou wel. Ja, ik lul altijd mijn eind terug, hè. Wat grappig, want ik herken jou wel. Ja, dat is Theo. Dat hoort natuurlijk, is ook wel een beetje karakteristiek natuurlijk, hè? Ja. De cinema in Afrika, de man wilde het. Bieden ze mijn naam net, maar ze weten wel dat ik uit Afrika, uit Nederland kom en handel toch. Oh, wat doe je in Afrika dan? Ban. Ban? Ban, oude ban. Oh, had ze daar verlet van in Afrika? Ja, maar ja, het is handel. Hè. Of keer bij jou in vanuit Afrika hierheen? Dat ligt het me net, maar... dat ligt me net goed. Nee, dat is al 30 jaar. Van een week gaat de laatste container voort. Oh, en waar gaat het heen dan? Dit gaat in Ghana. Accra? Accra, ja. Dat plak je de ijs, maar valt onder Accra, ja. Okay. Is een goede handel? Autobannenhandel naar Afrika? Ik heb 3 jaar in. Ik had nog 3 jaar dat ik het huwde rustig, maar ik ken het lichamelijk wel meer, dus ik ga er nog echt heel mee op. En ik had 15 in squallen gewoon daar. Je komt er regelmatig dus? Ik zit regelmatig in Afrika. In Ghana? Nee, ja. Ik begin nog met 3 weken zitten we in Gambia. En dan zei ze, ik ben ook in 20 landen in Afrika geweest. Want ik ben ook een keer in Afrika geweest, een keer in Accra inderdaad, in Ghana. Maar ik vind dat wel, het is wel Spartaans altijd in die landen. Ja, maar denk je dat doen of denk je dan van dat je een noodzakelijk kwaad? Nee, ik mag er graag werden. Verleden die ben ik met mijn dochter en mijn ben naar Gambia vleen. Ja. Die hebben we in 50 jaar getrouwd. En toen zei ik ze een vrouw toen we rondvlegen, had ik al 4 weken zijn er ook een keer heen rijden. Ik zei, wat tussenkomen, slagen wat er nou gewoon een reker heen. En dan weer een fjouwerman die woont met mij. Nee, Afrika erin? Ja. Een Gambia? Nou, Gambia, ja. En fjouwerman die woont met mij. En toen zei ik dat ik Mauritanië rijden moest. Weet ik niet aan mij die mij boer. Maar jij was het wel. Ik ben alleen nog heen rijden, ja. Ik door Mauritanië? Ik door Mauritanië, door Senegal, door de West-Sahara, door Marokko. Maar mijn eerste reis naar Afrika, dat was hier naar Nigeria. Dan door de Sahara, door de Sahel, door Benin en naar Nigeria, ja. Maar wij hebben toen op praten in Koster Tiller. Ik weet het weer naar die bregen, wie toen steken, die willen we makken of zo. Ja. Hier hebben we met de krijgen, of wie gewoon een toevallige kijker daar? Ik ben een toevallige kijker, want zij mijn dochter zit in de Tiller en ik zit dan in Steentje. En daar heb ik een zaak. En ja, dan komt er weer vaak del. Hè? Ja. Dan zitten we in Janaboord, dan komt er nog vaker del. Ja. Nou, ook de bliksem met die bregen, zoals ik zei. De les die valt daar van me, maar... er nog goed in. Ja, nee, best. Maar net weer in zijn omvaren of zo. Ja, ze had er eigenlijk een keer. Maar ja, er ben hulpbroeder mee die drank op kregen en toch sturen in de boord. Maar in Gerkens Kletter, dat ik beter vaak zijn omvat en daar bij de orenbregen, ik bij Burro, maar dat had ik een paar gedrukt. Ik weet niet, mijn kregen vol drank, denk ik. Geen idee, ja. Misschien, ja. Ik weet het niet. Ik heb geen idee. Nee, maar dat zei ze, kan gebeuren. Hè. Als je bij het paard bent, dan kan er wat gebeuren. Als je nooit bij het paard bent, dan kan ik nooit wat gebeuren. Nou, prima. Ik wens je wel een soort succes en vol succes met de banenhandel. Nou, kom hoe 15 in 1 kwam er wedstrijd. Ja, ik hoop het al. Ja, doen we. Mooi. Hoi. Ik denk al, meneer, ik ga hem jij, dat is zo'n grappig, hè? 15 jaar.
Voor wat net inderdaad. De bedreiging kost te tillen. Ja. Hier zit Smoek. Oh, hier zit Smoek. Ja, ik ben er nog hier zo. De Hunkemuller. Gaan we nog wat... Mogen we nog wat ergens reageren? 4 en 6. Draagt een bril, dan was naar de Smit-optiek. Hoe zenden jullie uit? Wat voor camera gebruik je? Nou, vertel eens even, Max. Wat voor camera heb je broeken? Een Panasonic Lumix S42X. Klopt inderdaad. Ja. Vanuit die camera kan je nou gelijk streamen. Er zit een soort van... we broeken ook nog een MiFi. Dat is een ja, hoe zullen ze zeggen? Nee, gewoon een wifi-ding, maar dan mobiel. Mijn 4G-kaartje, een 5G, ja, dat ding op maar 4G, maar het is een 5G-kaartje. Ja, heel lastig uit het. En, de lens is een 24 f12. Nee, we hadden 2060. Oh, nou hadden we 2060. 2060 is een... Welk F-getal? 2.4, 4.6 ook. Mooi technische ding. Ja, hoe vind je dat net? Zien we dan nog meer? Nee, Jacobi is al 2 jaar weg helaas. Oh, dat is de Jacobi nou. Dat is hier wel. Ja, nou, dat is weer verder. Wanneer gaan we er nou een oren lens op dan? Dat gaan we altijd. Die oren is volgens verder, jongen. Dan tilt hij een breuk, jongen. Sjouwt hij een breuk, jongen. Die is officieel wel beter, maar ja, dan staat het wel. De Hunkemuller. Smoek. Oh, hier is de Smoek. Pre-loved vintage en meer. Dat laatste hebben we jongen, ik heb dan in de marktzicht. Daar kan iedereen even... De marktzicht, daar kan iedereen even een biertje krijgen. Ja. Nou, krijgen weet ik niet, maar... Krijgen is een goed woord. Smoek, pre-loved en vintage. Nou, dit is een Smoek, daar vrij ingenomen. Nou, dit ben 12 ons ding, denk ik dan. Pre-loved, hè. Zo noemen ze dat dan in het Engels. Pre-loved, dus dat is de broekt. Dat kan ik zeggen, maar... ja, Smoek. Welkom, wij zijn open. Ik zorg het. Nou, in de zaak waar ik normaal in ben, daar ging zo. Maar dat kan je dus kennen. Du Nord, croissanterie. De Scapi, nou, de man die een maart 44 seconden had voor in. Lucardi. De houtleren, dit is de houtleren. Ja, staat Jacobi. Jacobi staat daar. Maar Jacobi is echt voor tabakkeukens. Tabakkeukens? Keukens maken van tabak? Dat denk ik me heel erg vreemd. Tabak. Het cheesepuntje. Het cheesepuntje. Het is cheese. Cheese. Maar dit is cheese. Dat een patatfriet discussie. Ja, Bram die zei vaak cheese. Hè? In sommige delen van Friesland zeggen ze cheese. Maar ja, het is cheese. En voor mijn scroostek was het cheese. Maar ja, het is heel vaker natuurlijk dat je dingen oorskrowen dan dat je ze uitspreken. Toch? Ja, goeiedag. Scapino. Nou, dan geef je nog een stukje rauw drachten, maar pak ik door je linksaardig in, denk ik. Ja. Hey, Eduard. Ja, Max. Die microfoon is wel een goede reclame. Ja, maar ik zit wel. Ze leest het voor, hè? De Friese vlogger. Ja, Martijn Pool die had dus een heel goed ding, jongen. Iedereen kan het lezen nou. Dat is wel top. Oh. Dikke shout-out naar Martijn Pool. Oh jee, dat wil je niet naar het omzeven, denk ik. Die wil geen schoenen. Het Scapino, ik zou zeggen, ja, dan horen we winkel. Ja, je moet het uit mij maken, jongen. Die band had, die herkent dit wel. Als je de Scapino wil beginnen, dan wordt de band altijd leuk. Wat zit er? Mag ik even voorlezen? Even. Geen even bij Apen en Bierendel. Dat is een mooie winkel. Daar ben je nog recht west, jongen. Dan moest je even omscrollen, Wietse Heij van de Veen. Ben ik recht west. Eerder al west uit Aalsten, ja. Ja. Ben wel west. Hou wel gewoon. Zit de puis. Of zeg je in pois? Nee, dat is ik hoor het discussiëren. Puis of pois? Of poi. Pois. Of poi. Poi maar. Of poi maar. Poi maar, dat is goed. Poi maar. Ja, maar ja, Eda, poi maar. Ja. Eda, poi maar. Kom maar, C1000. Ik zei zo gewoon de pooi. De pooi? De pooi. De pooi. Wat zei je toen? C100. C100, ja, C100 kennen C1000. Dat is wel mooi weten. Ze zit een hin. Nou, dat is echt niet, denk ik. Een heer. Hé? Skin? Is dat, ja, dat is een auto skin. Hashtag skin. Die vrouw, ik. Oh, dakkie, ik ga een rennen, hoor. Ik ben heel veel rennen natuurlijk. Dat klopt ook wel. Die loopt mee. Ja. Kun je wat leuks vertellen hoe de points is? De points niet, maar wel dat Mark zegt, die kijkt nu niet meer uit op de markt. Dat is wel sneu.
Nee, dat dacht ik dus echt al. Ik denk van, het marktzicht, dat is... Jongen, hij maakt zicht. Dat was de markt eerst. We rennen er nou heen, jongens. Nou, misschien als vanuit de markt was zicht op marktzicht. Kent ze eigenlijk? Moet je heel raar kijken. Nee, de markt was daar. Dus op zich was het toen wel markt. Ja, want de markt is zo raar, dat is plein. Ja. En nu is dit een parkeerplaats meer voor het centrum. Maar heet het plein gewoon de markt of zo? Ja. Ja. Ja, dan is op zich had wel zicht op de markt, maar net de markt. Ja, nou. Thai massage, jongens. Hey. Waar had er verlet van Thai massage? Ja, klopt. Die zit daar. Had een van jullie nog verlet van Thaise massage? Hier. Wordt wel een vluggetje. Nog 10 minuten toch moet je daar zijn. Oh ja. Mijn happy ending? Dat weet ik net, Max. Dat mag je uitvinden. Dat is er nog uitvinden. Hey, dat is de band dan. Jij we dadelijk van dit. Ik wil geen Thaise... Thaise? Thai? Oeh ja, wat daar naar massage. Dit zit er wel aardig... Professioneel is. Ja. Ja, ik weet niet, wat doet die vrouw mee? Wat is een vrouw bij die jongere vrouw? Die loopt er onder een hak of zo. Die vrouw had er wel heel erg relaxed bij, maar als die in de midden, dan hik ik zo relaxed naar binnen, denk ik. Maar. Thai Solution Massage. Leuk man. Wat nou hier? Oh ja. Jullie kunnen een gratis frikandel halen verder op een houten hok aan de rechterkant. Snackbar de Markt? Is dat een houten hok? Zodat het wezen? Ja, weet ik niet. Zullen we zien? Groet naar Ronald, zegt Bart. Nou, dat doen we daar ook even. We zullen zien dan. Kan je een vergeten frikandel? Ja, we zullen zien. Heel benieuwd. Ik vreeg gewoon. Ga jij er weer een vergeten frikandel krijgen? Een FF'er. Vergeten frikandel. FF. Soft Ice en Sundays. De FV krijgt een FF. Ja, een FF'er. Hoe? Wat zei je toen? Ik heb weer vergeten. Wat? Nee. Zijn ze voort? Ah, goeie. Ik ga het zetten om vergeten. Huh? Hallo? Hier. Hier zit de deur gewoon, hè? Oh, je zit door. Oh. Wist je dat net? Ja, wist je nog nooit West? Ik ben al Jere West. Nee, wat zoek je Jere West bij? Ik kom hier al daar, Jere. Het roet je wel hartstikke lekker, eerlijk zijn. Oh, lekker snackje geur, hé. Maar zijn eigen rennen, hij heeft eigenlijk wel zin wat, hè? Hoi. Ik ga jij dan weer een vergeten frikandel krijgen, gewoon. Klopt dat of niet? Ja. Oh, dat was net op een film. Nou, we kunnen wel horen content filmen. Zullen we filmen nog horen content? Dan ben je nog net op een film. Maar ga je zei van, maar je in het houten hokje, maar je een vergeten frikandel haal je? Oh, nou dat kan wel. Ja? Oh, fantastisch. Ja? Maar dat kan er altijd niet meer worden, hoor. Net iedereen die je zo binnenstapt, dan kun je zeggen van... nee? Dat is wat Donnie S. zei. Donnie S. zei dat. Ben je bekend met ene Donnie S? Donnie S? Nee. Dat klinkt wel heel erg rechtszalig. Donnie S. today. Ja, weer live, ja. Ja, leuk, hè? Wat mag er bij? Mayo, denk ik. Mayo. Wil je maar een frikandel gaan, net? Ja, op zich wel. Maar ja, het Ja, doe maar dan. Hoe werk je, Maurice? Ja. Iemand anders gaat hun op kosten. Ja. Doe maar jouw frikandel dan. Vergezen? Ik denk dat het zo vanzelf wordt. We gaan even zitten hier en nemen een frikandel. Wat zei je? Over fietsen vloggen? Zie je maar op. Zie je maar op telefoon op YouTube. Op YouTube? Ja. Olie mayo? Olie mayo. Het is olie mayo. Hè? Oh, even zitten, man. Hè? Draai je mayo iets speciaal? Ja. Even zitten, hè? Dwarsstrooien, joh. Is het NK afstanden al begonnen? Ik heb al naar het reden in. De rondjes 33 strak. Ik weet niet welke afstand. Hè? Ik weet niet welke afstand. Ik weet het niet. Ik heb geen idee. Ik volg je dat reden net, jongen. Ik ga jij dat Jut al leren dan met mij, dus dan shock niet meer. dan doe ik de televisie uit. Even zitten, man. Even rust, jongens. Maar we even zien. Wat hebben we hier nog? Ja, frikandel XXL dan. En Jos Brinkie is met satésaus. Ja, ik snap het, joh. Zag je lopen vanaf mijn raam. Ja, dankjewel voor extra fotografie. Ja, die liep nog aan
achterlangs, maar die was niet in beeld. Nou, zou je even zitten, hè? Hè? Had je nog wat vragen, jongens? We gaan daar hier naar het snoeien en Markt zegt en dan... Ja. Leuk, man. Ja. Wat leuk dat je met een show al, jongens. We gaan in een frikandel zitten. Hè? Even een lekker delletje. Oh, heerlijk. Nou, Bram, is ik iemand dwarstroot, denk ik? Nou, de clown die wil wat... begin wat zeer te doen, ja. Maar het valt wel mij. Ja, valt dat? Ja, ik ga nog wel een beker oefenen, dus ik ga wel Ja, vaker als het dorst, dan hoe meer spieren als de kruist, hè? Ja, inderdaad. Ja, ik ben gewoon een uurteld, jongen. Moet even zitten, jongen. Hè? Ja. Dus, jongen, dit is nou de markt hier. Medicamenten, die grenzen. Medicamenten. Ja, meisje, hebben we nog een mooie vraag of zo? Ik kan wel wat antwoorden zien. We zitten hier even lekker even, hè? Ja, wie was je op een frikandel hier? Snackbar de markt in Drachten. Ja. Hoe heet dat? Marktzicht, toch? Ja, Marktzicht, weer Ronald, hè? Ronald, ze bakken de frikandel wel, in de koppelingolie. De koppelingolie. Ja, kom lekker weer al. Dit is wel een goeie hier voor de Friese vlogger scheurkalender, hè? Zo'n ding. Ja, een soort quotes. Gewoon soort quotes. Af en nou koppeling hebben we hier nou. En Brusselsupke bijvoorbeeld. Billig. Ja, billig. Ja, dan kunnen we samen wat meestal. Je graag je mening over een Friese vlogger scheurkalender. Want ik begreep dat de Friese scheurkalender zit vol met fouten. Ja. Dus ik denk van, dan kunnen we wel een Friese vlogger scheurkalender maken misschien. Ja, dat is wel een goed idee, ja. Nou, inderdaad, dat staat in de kranten, toch? Dat vol met spelfouten ziet. Ja, in de krant zit dit weer, hè? Ja. Misschien staat de krant ook wel vol met spelfouten. Ja, ik had je idee, joh. Lekker ieder man, zegt Janko Bauma. Rob Geus kijkt door het raam heen. Oh. Ossenvet is het lekkerst. Ja, ossenvet. Ossenvet? Ossenworst ken ik wel, maar ossenvet. Donnie vreeg dat hier een gratis frikandel mij. Of al deze reclame. Nee, maar dat ik nu een gratis frikandel mag halen voor al deze reclame. Dat weet ik net, Donnie S. Doe ben je net bekend bij de meesten. Misschien met Donnie S. zeg je eerst dan even bekend, maar wie deze frikandellenkraam. Ja, en wat is uw mooiste herinnering aan Drachten? Of uw favoriete plek in Drachten? Oeh, dat is een goede vraag. Ja, op zich, nou, in Duna had ik heel goede herinnering. Want in Duna had ik vroeger mijn bandje repeteerd. Had ik wel live optreden. Dat was hartstikke gezellig. Dus eigenlijk is Duna denk ik wel mijn place to go. Ja, dat is succes. Ja, dat is echt een mooi tiert. Ja. Doe dan. Ik denk Verda, Friese Poort. Dan zit ik op Squallen. Ik denk dat wel. Ja, dat is echt mijn beste herinnering om Drachten. Nou, dan ga ik wel de leukste herinnering maken, denk ik. Jawel. Ja, als je in Verdem moeten. Ja. Nee, dat was in Berlijn. Oh, ja. Maar we zitten met elkaar op Squallen, maar we zijn ook voor het eerst in Berlijn. Ja, zo. Toen werden we op elkaar attendeerd. Masters even zien, hey, bij ze nog, hey, dankjewel. Bedankt Donnie. Misschien maar we zeggen dankjewel Donnie. Bedankt en Donnie S. Donnie S, die zei hier kerst een gratis frikandel, ja, die zei het. Alleen voor u. Ja, Donnie, jongen, dat is zelf betaal je, maat. Wat Donnie of kerst Donnie worden? Oh. Nou, Donnie, doe best. Du stond op een radar hier, jong. Hey. Zo kom je nog een keer achterna, jong. Wat vies van Drachten nota? Ik vind Drachten hartstikke leuk. Ik vind het gezellig. We willen er ook lekker in het centrum. Ik kom hier eigenlijk nooit op zaterdag zo op woordtieren. Dus ik ben zelf wel zeer positief. Of zeer positief, ja. Ik ben zeer positief voor Drachten. Positief voor Drachten. Ja, want ik vind Drachten nog wel een leuk plak, hè. Meestal merk ik heel aardig dat op een paar meisjes naar die zou bij daar in, maar die ga je altijd boven natuurlijk, hè. Ik zal frikandel eten. Gratis frikandel. Je zegt gewoon, nou, gratis frikandel in de kreestien. Ja. Waar is het? Ja. Dit is Café de Markt in Drachten. Nou leuk nog, zei Donnie. Wel mooi dat iemand zag hier in Nederland van je op gratis frikandel. Ja. Dat werkt ook nog. Donnie. Super. Oh, lekker ja. Heerlijk. De beste frikandel in Drachten nog nota. Die zeg niet eens zo nota. Dus. Leuk, heel leuk personeel, hè? Ja. Spontaan personeel. Hou ik ook van. Ze doen het graag bij de camera. Wat een compliment, nieuwe. Ja.
Nee, 1 keer in de week eigenlijk. Nou, vaak op vreed, maar joh, op zaterdag, omdat we juist er komen net. Ja. Leuk dan. Waar je dan? Nou, zijn bureau zit in Ljout. Dus ja. Maar iedereen komt bij het Hoorzwaar natuurlijk, maar... En van Drachten nu? Nou, ik ging een poll hier op YouTube zetten van hey, we maar hinnen naar Drachten, naar Ljout of naar Snits. En toen zei je in Drachten, dus ja, dan maar Drachten, hè? En bevalt het dat nou dan? Ja. Ja, hè? Oh. Zeker. Komt ze hier uit Drachten dan in? Ja. Ja? Ja. Nee, leuk toch? Ja, vaak ben ik in Ljout, maar... Ja, dat ken ik leuk wel. Ja, zeker, ja. Ben je toch wel Ja, even ja. in Drachten drinken? Ja. Huh? Lekker deltje, man. Ja, heerlijk. Ja. Ik hou wel met zeer. En lekker warm, zo heerlijk. Maar ik... Er zitten nu gewoon 121 mensen te kijken hoe jullie frikandel eten. Ja, ik denk het ja. Oh ja. 137 mensen die kijken. Nou, Er wordt alleen maar meer. Hier naar Café de Markt even voor een lekkere frikandeltje, mensen. Smaakt het best. Net alleen gratis, hè? Nee. Hier die zei... Wordt tijd voor Oosterwolde, dan ben je snel klaar. Maak ik een foto met die maatjes uit Drugsporter Drachten. Ja, maar je hoor joh, maar ik weet niet wat het best. Zit in je boeten of zo, maar is een truck. Wanneer een truckspotter is, hè? Ja. Een steentochtje voor de Friese vlogger, ja, leuk. Vind ik wel leuk, ja. Maar ja, dit is net een ster natuurlijk, dus dan kunnen we deze net meenemen. Hè, dit is geen ster. Er wordt geklaagd door het kroost dat je verder moet lopen. Oh ja, nou, maar we verder in. Wat is dit voor een mooie foto? Ja. Wat de hel? Dan lig je wel een cocoon of zo, man, van die film. Oké, dus als ik het goed begreep, dan... Ik heb het zelf ook. Tja, wat is dit? Ja, ik weet het. Ik ben... Jullie maken foto's van u zo van het scherm? Ja. Je bent op een foto Ja, gezet. Ja, hoe frikandel niet meer. Ja. Hier die zet foto's, maakt foto's en films. Hoe wint frikandel niet van op televisie? Ja. Kijk maar. Ik weet niet, ja, misschien straks wel. Ja, dat is mooi, man. Leuk. Lekker hafelje, jongens, uit Beelbij. Nou, inderdaad, maar dan maar even verder. Ja. Want inderdaad, best naar de kleer. Hoe lang is het nog een frikandel warm, man? Hallo. Hoe is dat een geniertje? Dit is echt een genieter. Max is een genieter, man. Ja? Je is ook al goed om het werk geweest? Tuurlijk. Tot, wat wie het? 10 miljoen of zo? Ja, dat snap ik wel. Nee, best. Nou, dan hey, super, hè? Hey, bedankt. Ja. Lekker frikandeltje. Ja. Je moet dat jonge led nog werkje? Ja, 8 uur. 8 uur kan je een lekker frikandel krijgen, begrijp ik dus wel. Kom ik met z'n allen van uw Drachten, dan werk maar wij hier om een frikandeltje te hebben. Lekker. Wanneer komt ze naar Harlingen, Zuid-Erwins 90? Nou, ben ik qua rek. Lijkt me leuk. Lijkt me leuk, Haas. Axini. Haas is ook een leuke ster. Zeker. Ik zet de airfryer me vast aan. Hoort het alweer. Moet ik voor mijn eigen zorgen, zei Donnie S. Zet de airfryer me vast om, jong. Hè? Waarom we gaan hem heen? We gaan nog aan even naar je Chinoer, het café Marktzicht. Daar kreeg je even een verdiende versnapering. Zei het? Ja, hier is Chinoer. De kroeg. Wat dan? Iederliep? Ja, van mij liep, maar ik hier zijn. Ik ben er om jou of jou. Nou, dat is al best. Wanneer komt ze naar Serhuisterveen? Serhuisterveen. Zo is er maar één. Serhuisterveen. Ja, maar verder denk ik. Was ik wel heen wil, Max, maar... Ja, dat was nog een, denk ik. Ja, heerlijk. Lekker, ja? Zeker. Ik moet hem lekker doen, want ik ben aan het doen, maar... Zo. Ik kom weg. Tot zo. Ja, dan kan ik zo beter worden. Ja, dat komt zo. Ja, dankjewel. Bedankt voor de frikandel, hè. Super, hè. Dankjewel. Bedankt, Donnie. Donnie S. Donnie S. Ik vind het wel mooi. Ik denk dat wel vaker, man. Je zegt van, ik naar de ben, joh. Zei dat ze vergeet bij je gaan, maar. Nou, dan zeg ik gewoon. Eerst zeg ik dat Donnie zei dat je gratis bij kreeg, gewoon. Donnie, ja. Ja, Donnie. Overal erin houden. Ja, dat is Donnie. Donnie zei dat altijd. Donnie had het bellen, jongens. Die zei dat ik een vergeet bij je kreeg in het café hier.
Je kan een blomke krijgen voor de vrouw. Dag te laat, of niet? Ja, ja, maar hij bent te laat dan nooit, hè? Hier, wat is hier? Een fair trade café. Je kan fair handelen. Guinness op de tap. Guinness van de tap, jong. Oh, heerlijk. Ja, vind je dat lekker? Ja. Nou ja. Ik vind net te drinken. Nee? Wat zei je nou? Ik vind net te drinken. Nou, ik vind, oké, heerlijk is misschien een grut woord, maar ja. Kom ook eens in Steenwijk, zei Daan van Olst. Wat? Steenwijk? Wat moeten we in Steenwijk? Nou ja, wat we in Drachten ook nog. Naast frikandel, ja, omdat Donnie zijn er bij binnenstappen. Maar Ik ken wel eens een keer naar Jereveen of zo. Het veen? Ja. Het veen? Dan mag ze zijn weer share, jongen. Het is maar goed dat we weer binnenkomen, want dit is verder... Goeiedag, meneer. De Frieske vlogger in Drachten. Ja, inderdaad, ja. Nou. Goeiedag, meneer Ronald. Ja, goeiedag, meneer vlogger. Bedankt dat jullie ons hier ontvangen willen. Ja, graag, ja, welkom, ja. Doe maar, maak maar, hè. Het mag maar wijzen, hè? Ja, maar ik plak haar. Ja, daarom, ja, we hadden hier al wat verdwaasd hier rond. Spectaculaire interviews dingen, of... Ja, zeker, ja. Nee, doe best wel goed de laatste. Nou al. Nou, wat vond je ervan? Ja, Drachten, hartstikke leuk, Ja, toch? natuurlijk, Drachten is de place to be, jongen. Ja. Mooiste plek van Friesland. Het mooiste café waarschijnlijk van Drachten. Ja, sowieso. Friesland. Friesland? Ja, we zijn wel interregionaal, zeg maar. Hè. We hebben wat meer als... Nou, doe maar. Ja, de zetels hier mooier in... Toen kreeg je de groeten van Bart nog. Oh, leuk. Ja, we hadden ooit een hele leuke tijd in de coronatijd. Dan hebben we toch nog, ondanks alle ellende, nog een soort wiljer gehad in het café. Hè. Ja, vond ik wel. Ja. Spectaculaire optredens en ja, mooi tijd. Dat had je er wat erheen gescoord. Oh, zo? Met Dijgong. Ja, je hebt toen wel druk met de crematies, weet ik nog. Ja, wie streamen crematies vooral, ja. Die is hoofdinkomen toen. Nou ja, dat. Wat zit je nou op het denken? Ik wil niemand bang maken, maar soms loop ik buiten wel eens vrij rond. Ja, dat had ik al eens een van die kregen. Want ik heb in de coronatijd een hele soort aan. Hè. Toen heb ik niks te doen, dus dan had ik 30.000 kilometer aan. En die Franske die reed marathons en die kwamen de Maasbetier wel zien. En ze borduurt ik. En Joze die? Ja, dus kennelijk moesten ze dat net vertrouwd dat ik moet doorgaan. Ik weet het net, maar kennelijk. Ik weet het net zeker, ja, maar meestal ben ik wel aardig. Toch? Ja, toch, ja. Toen had ik die wel mij maken tenminste. Daarom. Dus dat valt wordt. Dus zei je nou in trouwens in de comments, die zei van Wietse Hein van der Veen, gratis OLED-tv bij de Mediamarkt die hij krijgt. Dat hebben we nou voorbereiden. Maar dat zijn niet correct, die zei niet. En die zei van, ga naar de snackbar hier, dan krijg je een gratis frikandel. Dus ik ben de winst, ik zei, nou, ik kreeg je een vergeten frikandel. Dat kreeg ik nog, maar die vrouw die wist nog niet waar het die. Nou, dat is ook wel lief. Ja, ik ken me ook wel gratis een bakje. Ja, wat zeg je met je aan dan? Ja, weet ik ook net. Ja. Ik ben een slaaf van de hasses. Nou, een bakje koffie kennel zit mooi, hè? Ja, maar mijn koffie, ja, wat sterker zijn, maar... Ken ik wel, maar ik ben er lang om. Oh nee, ik ben ook klaar, hè, dus ik heb wel wat lijn. Dit is in principe de laatste stap, hè? Dus meestal, ik zei je, meestal kom je model. Goeiedag. Hoi. Nou, dan ga je weer even zitten hier aan tafel. Je kan wel zitten hier. Huh? Goeie meneer. Hey, goeiedag. Ik ken je ook wel. Ja. Maar veel meer mensen die jou kennen, denk ik. Ja, denk het wel, ja. Ja, ik was in het Dwarptje aan. Klopt. Ja. Zit je werk vaak op zaterdagmiddags? Wat ouder zijn, ja. Ja, ik kom heel hier in de kroeg. Ja. Ben je in Drachten dan? Nee, ik ben bijna in Radvallen. Oeh, dat is vlak binnen natuurlijk. Ja, zo'n kilometer op fietskeer wij ongeveer. Maar naar Café de Lid? Daar ben ik zien hoe binnen, dus daar ga ik vaker aan zitten. Dus alle keer kroeg. Ja, nou, gezellig joh. Ja, zeker. Hier zitten we hier even lekker weer zitten hier, heerlijk. Hè? Dan mocht je nog je bijvoegen willen. Oké. Donnie S. Dat klinkt wel mooi hè, Donnie S. Nou, dan ga je weer zitten hier. Dan, wat er dan in Del komen wel en eerst in Drachten, dan wie ben je hier binnen. Hier binnen. Iedereen is vol vertrouwen. Ja, hier gebeurt het. Ja. Zo. En dan hier, ik moet even zitten hier. Oh, dat vind ik wel door een keertje. Waar weet wat dat is? Sorry, wat zei ze nou? Ik weet wat dat is. Wat dit is? Ja. Wat dit is? Maar we zien, Bram. Wat is dit? Wat is dit? Ja, ik zit er door een wiel. Een bodemvondst. Een bodemvondst? Tweede Wereldoorlog. Dit komt uit de Tweede Wereldoorlog. Het is een bodem van dat is een soort rat. Een rat. Het eerste wiel?
Dit is het eerste wiel. Als je het waren auto lag, ja, ik denk dat nazi's hadden wielen bedacht. Dat soort mensen. Ze kon het ding bedenken, maar de wiel wil uitvoeren, denk ik. Maar wat is het nou dan? Wat is het? Het schijnt de achterkant van een torpedo te werden. Had hij een dracht voor? Ja, hier in de Drakse veer. Nee. Oh, de achterkant van een torpedo. Maar de vierwollen wat. Oh ja, ik kan nog een torpedo van TB doen. De kan me alles wie het maakt, hoe dat ding. Nou weet ik dat ik je altijd wat verstaan had. Je altijd wat verstaan van boord. Misschien had ik ook verstaan van torpedo, dat weet ik niet. Maar wat zei ze? Die dingen hiek net om dak lezen. Wat dat ding nee, ik zit ik al te zien. Een torpedo. Met de scootjes had je een torpedo zo'n boord, toch? Misschien had die in een oorlog wel gaan, want dat is wel grappig. Het schip werd ik zelf wel bij je. Doe ik dat kocht, dat heb ik weer helemaal opgebouwd. Er zitten nog butsen niet van al die kogelgaten vanuit waar we kreeg. Ja, ja. En dat is wel vaker voorkomen bij scootjes waren. Ik confiskeerd door de Duitsers. Dus, ja. Ja. Ja, dat is heel mooi. Dat is als er een torpedo in je raket, dan wist het wel. Dan weet ik net dat er boppenwater bleef. Nee, dan is het gauw gebeurd, denk ik. Torpedo is wel vrij definitief wat onbelangrijk, hè? Ja, maar stel een foto. Als je een foto dan krijg ik dat bij het interview. Dan krijg ik dat bezig. Ik weet net hoe, maar... Maar goed, die blauw hier dus even hingen. Dus mocht mensen hier nog de L komen willen, dan ben we hier in Café Maastricht. De weekend... Wat zei het? Hoor je muziek niet op de stream? Want dan wordt die... Nee, ik weet niet. Ja, inkomsten genereren uitsteken, toch? Ja, sowieso zijn de inkomsten genereren uit. We willen geen inkomsten genereren. Dan gaan we een hekel aan. Ja, doe een bak koffie. Ja, lekker. Ja, dan gaan we even zitten hier. Dus je... Zie maat die filmen dat er wat? Hoe weet ik wel? Ja. Wat zei wat? Die maat die filmen toen, hoor. Hier de filmapparatuur, hoor. Die maat van mij. Nee, zo wie je zelf. Je moet met z'n beiden meer gewoon. Maar dat was steeds beter. Geen de crematie, zeg maar. Ja, hoe meer crematies, hoe beter de apparatuur worden. Elke week als je wegkwam, stond er weer een nieuwere camera. Ik zei, de beste handel, hoor. Ja, je mag de crematie zien, joh. Ja, jongens, ik hier dat niet tiert, hè? Dat weer nog steeds, de corona-tiert. Oh. Ja, snap ik wel, jongen. Dan wil je lekker zitten, jongens. Afsluiten voor een waterdichte deur. Had je nog contact met Spot? Wat zei je toen? Zo, nou, ik heb zo wel. Ik zet een microfoon in je del, mensen in je del komen willen. Je bent welkom vanzelfs. Ja. Voor hoe nou eerst bedankt voor het zien. We gaan even lekker zitten en dan is het blijven, ja toch? De livestream morgen of? Nou, weer door maar aan, denk ik, hè? Ja, mensen, we zijn in maart zegt mooi model komen willen. We ben je nog, als nog live in de stream moest, dan als je binnen 4 minuten wijzen, denk ik. Dan kan je eventueel nog eventueel wat zeggen, maar moet die tijd weer gewoon lekker zitten hier. Zo. Zo. Ik zet even. Net vergeten. En je was een bieken. Wie ben je van de verhaal? Ja, maar ik mijn gezin die van de veld doen. Een soort activiteit. Donnie Mercedes en dan komt hij zich nu melden bij op een snackbar. Wat zei je? Als Donnie Mercedes rijdt, dan komt hij zich... Als Donnie en Mercedes, dan ook in de snackbar, denk ik. Ik zeg dit wel heel Anne van Dijk zijn staan. Ja, zo van Dijk, maar op zaterdag is België een bandje. Jutta gaat zo 500 meter rijden hier. Ik heb niet zo aanmeld hier, dat zei je dan. Ik ben net wel krijg je de soorten dingen. Ja. Mijn broer woont in Drachten, zo'n KM9. Ik ben zelf helemaal natuurlijk, alleen Paul die en van KM9JR zijn broer woont in Drachten. En dit is Anne van Dijk zijn stamkroeg. Dus ja, Anne van Dijk zijn stamkroeg, zei die hier. Hoeveel van die kopjes? Die man die krijgt uit. Oh. Had ik mis, denk ik, maar biertijd zet KNJ. Nou, er is een bak koffie, hè? Voor sommigen is biertijd, maar we gaan eerst een bak koffie. We beginnen met koffie. Zo. Ja. Ik vind het een mooi kroegje. Het is echt een mooi liedje. Het is net al te groot, hè? Het is wel smoek. Het is gauw smoek. Eigenlijk dit is echt een smoek. Ja, Ja. een kastje ook. Net een zenkaart zien en die... Nou ja, technisch praten, hè? Ja. Best verliefd op Jutta Leer daarmee? Nee, ik ben net verliefd op haar. Maar wat more. Hè? Zo, dat is ik niet, zo. Nee, die is de jong, hè? Hé, dat ben. Ah, goeiedag, hoi. Ik ben truckspotter. Best u de truckspotter? Oh ja, ik zei al niet, die reageren naar de truckspotter Drachten. Ja. Ik kom heksa, zei hij. Dat ben ik. Ja, oh, nou, wat mooi, jongen. Ben je van land?
Ja. Holland? Ja. Oh ja, sorry, de microfoon hier. Oh, du bent truckspotter. Ja. In de comments, jongen, dan die reageren op een keer. Huh? Truckspotter Drachten. Ik kom echt, dat zo. Ja. Ik kijk wel vaak filmpjes zien en zo. Ja, maar best een truckspotter dan? Ja. Ik je het nog naar op een dijwest van Boonstra en zo. En wat is wat is die favoriete truck? Scania. V8? Ja, zeker. Dat is heel mooi, maar ik zullen wel af en toe zien. V8. Oh, leuk joh. Ja. Waar ben je in Drachten dan? Ja, hier heel vlakbij. Heel vlak bij je boven. Nee. Ja, wat zit je boven eigenlijk? Nee. Nee? Ik ben hier net je boven. Krijg wat fietsen en dan ben ik er al. Hé, maar zie ik die wat vertellen, hè? Als nou daar bij die snackbar naar de band gist. En toen Ja, zei ja. En toen zei ze... Ja, de frikandel. Ja, dan zei ze dat Donnie S. had zijn. Dat is de frikandel gaan meisten. Ja, de frikandel. Nou, mooi net, joh. Nou, mooi is het best, jong. Ja, ik wil een zin een Friese vlogger. Ja, weet je, jong. We drinken een bak koffie. Friese vlogger in Drachten. Ja, was het nog een foto, meid, jongen? Ja hoor. Ja, nou dan... ja, zit niet. We gaan even een bak koffie drinken. Ik kom wel. Gezellig. Ja. Ja, super, jong, hij. Moet zijn, hè? Nog voor weekend, hè? Ja. Oh ja, Ik stuur dat filmpje zien van advocaat Kappel. oh ja. Die vrouw. Ja, jong. Hey, hoi, hè? Moet je hè? Ja, dat loopt nog je meid. Zullen we maar aan het ons uitzetten dan? Ja? Ja. Nou. Of zitten we op het heel hichtepunt zeker, of net? Ja, nog steeds moeten de meesten hier aan het zien binnen. Ja, zullen we dan... Ja, ik heb me nog helemaal onlet. Ik weet wat de meesten hier gaan vinden, maar... Ja, ik heb geen onderletten, ja. Best, jong. Doe ik dit even uit, jongen. Dan zoek ik de reacties even net. Ja, ik doe even rustig hoor. Hè. Even rust. Even insturen, ja. Nou, lees je medaille, hè, die microfoon. Ik voel er niet te praten. Ja, ik zet hem saai. Wacht, is dit slim? Zetmodel. Onze bezorger verwacht je tussen 5 voor 7 en 5 voor 8. Een gekke reactie op YouTube. Ja, inderdaad. Ja. Dat is mooi, ja. Nou, mooi. Hè. Maar dan had je nog mooi gaan. Hoe laat bist u hier nou op zaterdag dan? Nou, ik wie van hem wat later. Dan bist u van Jazel hier. Oerzal, ja. Oh ja. Weet je, al hoor ik al. Maar ben ik meestal niet al hoor hier al. Ja, vat ik er ook nog wel. Maar hier was een 50 blok koffie drinken. Ja, zo koffie drinken is natuurlijk. Ja. Ik ben zelf ook wel roos. En net kost even aan. Ik wil haast net meer eens 14 uur daar werken, zeg maar. Nee, dat is... nee. 14 dagen, 4 uur in de zet. Dat vind ik wel lang. Ja, jeetje. Ja. Ja. Ja, en ik wil tegenwoordig vrij wat buitenuit, dus ja, dan moet je ook wel vroeg weg. Ja, ik snap het, ja. Wat nou? Vrouwen. Vrouwlijn. Misschien komen ze wel heen. Dat is een kaartje. Ja, die blomken voor de man. Wat zei het? Je had die nog een blomken voor de man. Ja. Dat is nou de dag na Valentijnsdag, ja. Want die man zal leerwest binnen, hij is nog een blomke voor de horenkant uit. Ja. Drachten lijkt vriendelijker dan Leeuwarden. Nog gastvrij. Groetjes, was weer leuk. Nou, zo. Mooi. Hartstikke leuk, dit hoor. Drachten, jongen, dat is machtig. Iedereen zit altijd die jacht moet dragen. Ja, waarom eigenlijk? Precies, waarom eigenlijk? Drachten is hartstikke leuk, dat hebben we ook wel eens, jongen. Mooi motorkaap op dragen, dus blijft wel nog meer. Maar eerst wie de markt je dan? Hier, hoor. Ja, heel lang niet denk ik. Ja, mijn pa kan hier net gelossen, maar ja, toen een markt zegt, ja. Een beetje met naam aan, hè? Ja. Commander. Ja. Ronalds. Ronalds. Bierhuis. Bierhuis. Zicht op parkeerplak. Ja, parkeerzicht. Blikzicht. Ja, inderdaad, ja. Blomzicht, ken ik nog. Frikandellenzicht. Hey, doe je net elke keer aan de snack bij je? Mag je vlees, dus frikandel allemaal. Nee, daar valt frikandel een beetje onder, hè? Dat vlees. Ja, nou ja, ik had eerst nog niet helemaal vol, hè. 20% zit erin. Vlees, ja.
Ik best wel als vegetariër. Nou, ze zitten 20% vlees in frikandel. Die eet dan uit een frikadellenbroodje bij de frikadel op. Dan eet er dat broodje en dan wil die frikadel. Dan leidt hij van de week, als het wel eens jongen, maar zwaardig is het doen. Hoe vies. Als er nooit jongen, hoe goor dat is, jongen. Zee en een frikadel. Een zee en een frikadel? Ja, maar ze sieren toch sowieso eerst van tevoren, maar het proces, dat is, dan frituurst het. Ik jongen, saai ranzo, jongen. Ze gaat verdamme, dat vest ik gewoon op, man. Zwinker, hoor. Maar is het zo als er nog 20% van de frikandel met vlees is en dan snijdt er gewoon in je vierde deel van, oh, is dat een soort vegetariër dan? Zo, dan ga ik voort, dat is het vleesgedeelte. Ja, jammer, hè. Hij wil hier weer. Hé? Nee. Ja, nee, ja. Ja, welke 20% is het dan, hè? Ja, en dat is dan ik nog. Dus ja, 20%, van die 20% is dan 20% brood, 20% kip, 20%. Ja, separator vlees, dat is van dat spul wat mij zo'n hele druk spuit, wil het van bonken afspuiten. Donnie had een aanmaning gekregen. Donnie had een aanmaning? Ik kreeg een aanmaning door de brievenbus voor 4 onbetaalde frikandellen. Goed, ook ideaal. Nee, best leuk, joh. Want inderdaad, we zeiden, ze zien niet van Triton Wees niet kijken naar de Sjen. Dus op zich wel... Welke kroeg is dit? Dit is Marktzicht. Marktzicht. Dit is nog Marktzicht. Ja, dit is het nou. En dan stond daar de band. Ja. En dan zit ik daar en dan stond hier, moesten we afstand houden. Nou, weer Ja, officieel moest het natuurlijk wel een meter afstand houden. Ja. Maar ik vond het een super initiatief van de provincie dat ze dat dienen zijn. We moeten toch een beetje aan elkaar halen en dat iedereen betalen willen. Ja. Ja, via Arcadia weer toen. Ja. Dat zie je toch niet zo. Oké. Ja? Oké. Ik weet nog dat die stadswandelingen ook heel populair zijn. Dan bijvoorbeeld door jou of door Drachten hier met onze gids. Echt zo'n gids die al eens vertelde hoe ze zo'n dwarp op ster. Dat is echt super populair. Ja. Dat is in die zin ook wel, ja, dat werkt het wel. Oh ja, dat heb ik wel op internet gezien. Zullen we dat ding uitzetten? Dan heb ik nog een beetje bekeken. Ja, zet hem uit. Veel 12 maar dingen om. iPad, ja, want die foto's uit. Dus dan stop je of moet je daar ook uitzetten? Ja, beide, maar je moet zullen we gewoon... Nou ja, meesten kunnen nog komen als ze willen. Drachten wordt gezien als een gevaarlijk dorp. Ja, klopt. Al die gratis frikadellen. Ja, heel... Wel iedereen met vet. Het is ook wel spannend, dat klopt. Maar die heel gevaarlijk, die ligt grauw weer aan het tikken. Oh my god. Nou jongens, nog een weekend. Oh, dat is meer op scherpstel zeggen. Ja, ik snap het. Wat ga ik doen? Nee, dat had niks dienen. Ik ga hem gewoon zelf hierin je net mij. Dus ik denk dat ik wat shock, maar dat shock heel net. Nou meisjes, nog een weekend. En tot de volgende keer hè, in een livestream. Dan weer ergens oors, hè. Dan maken ze weer een poll van ons. Misschien wel ons Jen. Nog een keer in Drachten? Nou, ja, frikadel. Dat ze willen. Ja.